Hey hoi, hier de grote scheikunde samenvatting voor het VWO. Alles wat je moet weten voor je examen komt eventjes langs. In de omschrijving van dit filmpje kun je de tijdcodering vinden en ook een linkje naar een versie waarbij ik ook alle examenvragen van 2021 tijdvak 3 ertussen heb gestopt. Heb je nog vragen? Dat kan via Instagram of mail. Op www.scheikundehvwo.nl vind je de linkjes naar uitgebreidere uitlegfilmpjes en ook oefenopgaven en de 30 dagen examenchallenge. Hier een lange lijst met alle onderwerpen in de tijdcodering. Onder dit filmpje kun je meteen naar het juiste onderwerp toeklikken. Begin even helemaal bij het begin, de goede oudheid van de derde klas, het verschil tussen een zuivere stof en een mengsel. In een zuivere stof heb je één soort moleculen, één stof. En je kunt hem herkennen dat de stof een smeltpunt heeft en een kookpunt heeft. Bij een mengsel heb je meerdere stoffen, twee of meer. En dan heb je een smelttraject. Dat betekent dat tijdens het smelten de temperatuur nog een klein beetje verandert. Of ook een kooktraject. Een paar mengsels moet je kennen. Een suspensie is een mengsel van een vaststof en een vloeistof. Zand en water bijvoorbeeld. Als je twee vloeistoffen hebt die niet goed mengen, mayonaise, dan hebben we een emulsie. En een oplossing is als een vaststof, vloeistof, gas in een vloeistof goed oplost. Bijvoorbeeld wijn is een voorbeeld van een oplossing. Hier nog even een overzichtje. Als je alle materie hebt, kunnen we dat onderverdelen in mengsels, meerdere stoffen en zuivere stoffen. Dat is maar één stof. Er zijn twee soorten zuivere stoffen. Ontleedbare stoffen, daar zitten verschillende soorten atomen in. En die kun je ontleden tot niet ontleedbare stoffen. Daar zit maar één soort atoom in. Bijvoorbeeld Mg of N2. Een ontleedbare stof is dus wel een zuivere stof, maar eentje die uit verschillende atoomsoorten bestaat. Dat ontleden kan op drie manieren: elektrolyse, thermolyse en fotolyse. Dan hier de basis van alles, het periodiek systeem, waarin alle elementen staan op nummer gesorteerd. De elementen met een gele achtergrond, de meeste, dat zijn metalen. De elementen met een oranje achtergrond, dat zijn de niet-metalen. En de blauwe hier, dat zijn de metalloïden. Nou, daar doen we op het VWO eigenlijk niet veel mee. Je kunt ze wel tegenkomen, maar in een vraag staat dan wel uitgelegd hoe die reageren. Hebben we iets dat alleen bestaat uit metaalatomen, noemen we het een metaal. Niet-metalen vormen moleculaire stoffen. En dan heb je van elk er minimaal één, dus een metaal en een niet-metaal, dan hebben we een zout. En die zijn ook gemaakt van ionen. We komen er straks nog uitgebreid op terug. Elementen die onder elkaar staan in het periodiek systeem hebben vergelijkbare eigenschappen. Zo zijn de elementen uit groep 18 edelgassen, dat zijn gassen die vrijwel nergens mee reageren. Groep 17 halogenen, daar moet je ook de naam van kennen. En groep 1, maar dan waterstof niet, maar wat eronder staat, dat zijn alkalimetalen. Die reageren heel heftig met water. In het periodiek systeem kun je ook zien, of nou eigenlijk niet zien, maar afleiden wat de covalentie is van de niet-metalen, 0, 1, 2, 3 en 4 en waterstof 1. De elektrovalentie, als je heel goed kijkt, in dit plaatje kun je dat niet zien, maar in je Binance of Science data wel, kun je ook zien welke ladingen al die atoomsoorten kunnen hebben. Daar kom je allemaal nog op terug later. Kijken we even wat er in de atomen zit. Dat zijn drie deeltjes, protonen en neutronen zitten in de kern van een atoom. Het aantal protonen is het atoomnummer en het aantal neutronen breek je door de massa te nemen en daar het aantal protonen vanaf te trekken. Soms heb je meerdere varianten, chloor 35 en chloor 37, dat zijn isotopen van elkaar, waarbij chloor nummer 17 heeft en chloor 35, dus 35 min 17, is 18 neutronen heeft en chloor 37 heeft 20 neutronen. Dus een verschillend aantal neutronen, hetzelfde aantal protonen, dat zijn isotopen. De elektronen die zijn verdeeld over schillen. K, L, M enzovoorts. Nou, in de K-schil kunnen er maximaal 2, in de L-schil maximaal 8. En verder is het handig om dat in Binance of Science Data op te zoeken. Bijvoorbeeld kalium hier heeft 2 in de K, 8 in de L, 8 in de M en 1 in de N. Calcium daarnaast, verder staan alleen de buitenste twee schillen aangegeven. De elektronen in de buitenste schil, die bepalen een beetje de eigenschappen van een atoom. En dat zijn valentie-elektronen. Moleculaire stoffen bestaan juist alleen maar uit niet-metaal atoom. Bij de niet-ontleedbare stoffen heb je dus één atoomsoort. Daar zijn 7 tweelingen bij. Dus brom is niet Br, maar Br2. Zuurstof is niet O, maar O2. In Binance 40A of Science Data 8.1 kun je dat ook gewoon terugzoeken. Je moet wel zelf bedenken als je ergens stikstof laat reageren van even checken of dat wel N2 is en niet gewoon N.
Soms heb je een atoomrooster, een bekend voorbeeld is diamant, hier een klein plaatje ervan. Dan zijn alle atomen met elkaar verbonden via atoombindingen, covalente bindingen. Dat is een ontzettend hard materiaal, daar kun je boren van maken. Je hebt ook een molecuulrooster, dan heb je allemaal moleculen in de vaste fase in een mooi rooster aan elkaar gebonden zijn. Metalen is een van de drie hoofdgroepen van stoffen in de scheikunde en die bestaan logisch alleen maar uit metaalatomen. Die hebben dus een gele achtergrond in je periodisch systeem van je Business of Science data. Ze zitten in een metaalrooster, allemaal bolletjes, gewoon allemaal op elkaar vast in een vast metaal. En die elektronen kunnen dan vrij bewegen. En als je er dan spanning op zet, dan gaan ze één kant op. Want die vrij bewegende elektronen zorgen ervoor dat een vast en vloeibaar metaal de stroom geleiden. De binding die die metaalatoom bij elkaar houdt in vaste en vloeibare metalen heet een metaalbinding. Nou, metalen bestaan alleen maar uit metaalatomen en metalen kun je verdelen in edele metalen, onedele en zeer onedele metalen. Hoe onedeler een metaal is, hoe sterker het als reductor reageert. Reageert zo'n metaal met water en zuurstof, bij ijs noem je dat roesten, de algemene term is corrosie. Bij aluminium krijg je dan een aluminiumoxidelaagje op het aluminium en dat beschermt het aluminium wat eronder zit. Soms heb je een opofferingsmetaal nodig, dat is een onedeler metaal, bijvoorbeeld op een brug wat gebruikt wordt, wat eerder reageert en daardoor het ijs waar de brug van gemaakt is beschermt. Bij een legering heb je verschillende metalen door elkaar heen en dan zie je hier de grote en de kleine bolletjes. Dat betekent dat die laagjes in de legering moeilijk langs elkaar schuiven, waardoor het minder goed vervormbaar is dan een zuiver metaal. De groep van de moleculaire stoffen bestaan juist uit niet-metalen, de oranje achtergrond hier. En die zijn meestal alleen, maar er zijn 7 tweelingen. In Binance 40 graan, Science Data 8.1, kun je dat vinden, dat brom niet Br is, maar Br2. Het aantal bindingen wat een atoomsoort vormt, dat heet covalentie. Dat kun je eigenlijk terugtellen in het periodiek systeem. De edelgassen hebben 0, 1, 2, 3 en 4. En waterstof in het hoekje ook nog keer 1. Dus waterstof is H-H. Bij zuurstof hebben we een dubbele binding en bij stikstof een drievoudige binding. Moleculaire stoffen glijden over het algemeen geen stroom, maar er zijn wel uitzonderingen. Bijvoorbeeld grafiet. Je ziet hier 2 laagjes van grafiet, bestaat uit C-atomen. Elke C heeft hier 3 bindingen in plaats van 4. Dat betekent dat er nog 1 elektron beschikbaar is voor stroomgeleiding en daarom kan grafiet stroomgeleiden. Dan komen we bij de zouten. Die bestaan uit ionen, dat zijn geladen deeltjes van metalen en van niet-metalen. De positieve ionen zijn van metalen, er is 1 uitzondering, Na4+. Dat is positief geladen, maar N en H zijn geen metalen. De ionen zitten in zo'n rooster aan elkaar vast, plus en min, om en om. Nou, de ladingen van de ionen zijn in Binance of Science data te vinden. En bij de samengestelde ionen moet je dan kijken in 66b en 10.2b. Nou, bijvoorbeeld hydroxide OH- is een samengesteld ion en deze naam staat niet in Binance. Nou, de totale lading van de zout is altijd 0. Bij sommige metalen zijn er meerdere ladingen mogelijk. IJzer is de bekendste. In de naam schrijven we dan een Romeins cijfer. Dat is IJzer 2 nitraat, dat is dit, want NO3 nitraat is 1-. In de formule is dat niet nodig, want je weet dat de lading 0 is. We gebruiken geen woordjes als di en tri bij de zouten. En bijvoorbeeld CaBr2, calcium is 2+, Br is 1-. Dus dan is het logisch dat het CaBr2 moet worden om 0 uit te komen. En dan zeggen we hier dus niet dibromine. Iets anders wat je bij zouten moet kunnen is de lading van een ion in dat zout afleiden. Als voorbeeld hier even de formule Fe2O3. Als ze nou vragen wat de naam is, dan moet je erachter zien te komen welke lading ijzer heeft. Want die lading moet dan in de naam. Soms vragen ze ook alleen maar bij een ingewikkelde formule, is er nou 2+ of 3+ bijvoorbeeld. Hoe kom je erachter? De 3 zuurstofionen, dat noem je oxideionen, die 2- zijn, hebben een lading van 6-. 3 keer 2-. Dat is de totale negatieve lading. Dat betekent dat de totale positieve lading van die 2 ijzerionen 6+ moet zijn. Dat de totale lading moet natuurlijk 0 zijn. Dat betekent dus dat ik 2 keer ijzer 3+ heb. En dan wordt de naam ijzer Romeinse 3 oxide. Zouten lossen soms ook op in water. Of dat wel of niet goed lukt is in Binance 45a of Science Data 84d te vinden. En als een zout in water oplost,
dan worden de ionbindingen verbroken. We zien hier een schematische voorstelling van vast natriumchloride, waarbij dat Na+ en Cl- zijn met een ionbinding aan elkaar vast. Die watermoleculen die gaan eigenlijk om die chloride en om die natriumionen zitten. En dan worden de ionbindingen dus verbroken. En dan krijgen we geladen deeltjes, Cl-deeltjes en Na+-deeltjes, in oplossing. En die zorgen ervoor dat de oplossing stroom geleidt. Dus dankzij vrij bewegende ionen. Stel, je moet het in een vergelijking opschrijven. Ik heb even een ander voorbeeld genomen dan natriumfosfaat. Ja, fosfaat is PO4-3-. Dat kun je in binnen 66b bijvoorbeeld vinden. En natrium is 1+, dat was dan Na3PO4. Een vaste stof voor de pijl. En in water is het dan gesplitst in Na+ en PO4-3-. Dat drietje staat nu voor de Na+, omdat ik drie keer een Na+-ion heb. En die zitten niet aan elkaar vast. En plus en plus door elkaar af. Dus die drie moet daar niet onder. Dat zou betekenen dat die drie Na+ aan elkaar zouden zitten. En dat willen ze niet. Een oplossing van een zout kun je ook weer indampen. Een indampen is eigenlijk het omgekeerde van oplossen. Bij oplossen begin je met een vaste stof en water en krijg je een oplossing. En bij indampen het omgekeerde. Links van de pijl zet je dan een notatie van een oplossing. Dus hebben we ijzer 3 chloride, dan wordt dat Fe3+ en 3Cl-. En na de pijl krijg je dan een vaste stof FeCl3. En totdat je het Romeinse cijfer hier wel in de naam gebruikt en niet in de formule. Want omdat chloride altijd 1- is, kun je aan de formule al zien dat het om ijzer 3+ gaat. In deze vergelijking zie je geen water staan. Dat komt omdat water verdampt. Dat is een faseovergang, maar het blijft H2O. Dus het wordt niet een andere stof, dus het staat ook niet in de vergelijking. Sommige zouten bevatten ook kristalwater. Dat wil zeggen dat er watermoleculen aan de ionen van het vaste zout zijn gebonden. En dan noem je zo'n zout een hydraat. Een voorbeeld daarvan is gips. Gips is een zogenaamde triviale naam, geen systematische naam. In BINAS 66a of Science Data 10.2 kun je de systematische naam opzoeken. En dat is calciumsulfaat dihydraat. In formuletaal, calciumsulfaat is CaSO4. Dan een dikke stip en dan twee keer H2O. Er zijn dus twee watermoleculen per CaSO4. Dit is samen één vaste stof. Als je dan een massapercentage ervan moet berekenen, een massapercentage water in dat hydraat moet ik eigenlijk zeggen, dan deel je de massa van het water, nou, het zijn er twee, dus de massa van 2H2O, door de totale massa, en dat is de massa van calciumsulfaat, plus de massa van 2H2O. Dus opgeteld is de massa van deze. Doe ik 100%, nou hier zijn de getalletjes, dan komt 20,93% uit. Nou, op deze manier, door dat meten en bepalen van een percentage water in het hydraat, hebben ze achterhaald dat het bijvoorbeeld een tweetje moet zijn en dat het een dihydraat is. Nou, bij dat meten kun je bijvoorbeeld een hydraat verhitten. Dus je weegt een hoeveelheid van het hydraat af, je gaat het verwarmen. En dan krijg ik calciumsulfaat als vaste stof, zout zijn vast bij kamertemperatuur. En water, nou, dat is dan verdampt. En dan kun je bijvoorbeeld meten hoeveel calciumsulfaat er over is en op de molsommetje dat uitrekenen. Stel je gaat hem oplossen in water. Dat lukt bij calciumsulfaat maar een beetje, het is matig oplosbaar. Dan noteer je het net iets anders. Ook daar gaat het kristalwater los. Dus je krijgt na de pijl plus 2H2O. Maar hier valt het calciumsulfaat ook uit elkaar in calcium 2+ en SO4 2-. En net als bij het oplossen van de zout in water. Het verschil is dat er hier nog .2H2O voor de pijl bij staat en plus 2H2O na de pijl. Maar je hebt net gezien dat ik soms wel en soms niet de toestandsaanduidingen aan buiten zet. Die S en die L en die G enzovoorts. Dat hoeft alleen als er echt in de vraag staat, zet het erbij. Anders hoeft het niet en hoeft je docent dus ook niet fout te rekenen, mocht het mogelijk fout. We hebben de drie hoofdgroepen gehad. De metalen bestaan alleen maar uit metaalatomen en die vormen metaalbindingen als ze vast of vloeibaar zijn. Bij moleculaire stoffen hebben we een heleboel bindingen. Nou, de atoombinding, het streepje hier tussen de H en de Cl, die is in elke fase aanwezig, ook in de gasfase. Dat is ook de enige binding in de gasfase. Hebben we vloeibare of vaste moleculaire stoffen, dan hebben we ook Van der Waals bindingen en soms ook waterbruggen, afhankelijk van of er OH of NH of CO aanwezig is. Hebben we dipolmoleculen, nou, iets met een OH is ook een dipolmolecuul, dan heb je ook dipol-dipolbindingen. Daar kom ik zo nog op terug. Zouten die hebben ionbinding tussen de ionen als ze vast of vloeibaar zijn. Binnen een ion, een samengesteld ion zoals NO3-, zit die N en die O aan elkaar vast met een atoombinding.
Ionen kunnen met dipolmoleculen ook nog een ion-dipolbinding vormen en die komt ook zo nog. Ga ik bijvoorbeeld pentaan verdampen, pentaan is een moleculaire stof, CNH zijn niet metalen, dan worden van de Waalsbindingen of molecuulbindingen verbroken. Ga ik het verbranden, dan krijg ik echt nieuwe stoffen, dan wordt ook de atoombinding tussen de C en de C en de C en de H verbroken, omdat er nieuwe stoffen ontstaan, water en CO2. De polaire atoombinding is hetgeen waar we even naar gaan kijken. Nou, om vast te stellen of een atoombinding polair is, moet je de elektronegativiteit van twee atomen waar de binding tussen zit op gaan zoeken. Dat kun je doen in 40a van BINAS of 8.1 van Science Data. Als het verschil tussen de elektronegativiteit van twee elementen meer is dan 0,4, dan hebben we een polaire atoombinding. Nou, heb je bijvoorbeeld een HH-binding, die is niet polair. De elektronegativiteit van twee dezelfde elementen is natuurlijk altijd hetzelfde. Maar bij HCl is er wel een polaire atoombinding. Chloor heeft 3,2 en H heeft 2,1. Dat betekent een verschil natuurlijk van meer dan 0,4, maar ook dat de chloor harder aan de elektronen trekt dan de H. En de chloorkant van het molecuul is dus een beetje min geladen, geeft met die delta min aan, en de H-kant een beetje plus. Nou, heb je nou meerdere van dit soort moleculen, dan zal de minkant van het ene molecuul de pluskant van een ander molecuul aantrekken. En die binding heet de dipol-dipolbinding. De VSEPR-theorie voorspelt de hoeken tussen bindingen. Hebben we een vieromringing, zoals rond dit C-atoom, dan hebben we een tetraederstructuur en hoeken van ongeveer 109 graden. Dat geldt ook voor water. Het zuurstofatoom hier heeft ook een vieromringing, omdat we de niet-bindende paren ook tellen bij de bepaling van het omringingsgetal. Hier hebben we twee voorbeelden met C-atoom met een 3-omringing. De dubbele binding telt dan namelijk voor 1. Hebben we een 3-omringing, dan is het een plat vlak met hoeken van 120 graden. Hier dan de 2-omringing. Dan hebben we of een enkele binding en een drievoudige binding, die ook weer voor 1 telt, of twee keer een dubbele binding. Dan hebben we lineaire moleculen, dus hoeken van 180 graden. We weten nu wat polaire atoombindingen zijn en we weten hoe we de bindingshoeken kunnen bepalen. En daarmee kun je ook bepalen of een molecuul een dipolmolecuul is. Wat wil zeggen dat de ene kant van het molecuul een beetje plus is geladen en de andere kant een beetje min. Van veel stof is het op te zoeken in BINAS 55, 8.87 van Science Data. Als het dipolmoment groter dan 0 is, dan is het een dipol. Bij CO2 staat daar een dipolmoment van 0. En dat komt omdat dit molecuul twee polaire bindingen heeft. Maar het centrum van de partiële positieve lading en het centrum van de partiële negatieve lading samenvalt. Dus netto is het geen dipol. Methanol bijvoorbeeld wel. Hier hebben we een hoek van 120 graden. Dus deze kant hier is een beetje min. Delta min heeft een partiële negatieve lading. Deze kant, de C, heeft een partiële positieve lading. Dit molecuul is wel een dipol. De OH en de NH-bindingen zijn dus polaire atoombindingen waarbij de O of N een beetje min is en H een beetje plus is geladen. Daarmee kunnen we waterstofbruggen, hier zien we die, verklaren. Want de O in water is dus een beetje min en wordt aangetrokken door deze H die een beetje plus is. Maar tussen OH en NH-groepen komen in de vloeibare en vaste fase waterstofbruggen voor, niet in de gasfase. Hier zien we een ander voorbeeld. Deze N hier zit niet aan een H gebonden, maar hij is wel onderdeel van deze polaire CN-binding. Dus deze N is ook een beetje min en kan dus een waterstofbrug ontvangen van deze H. Hetzelfde geldt voor deze O. De CO-binding is ook polair. Ook daar is de O een beetje min en kan dus aangetrokken worden door deze H die een beetje plus is. En daar is dus ook een waterstofbrug. Vuistregel is dat de OH en NH zorgen voor hydrofiele stoffen. En hydrofiele stoffen lossen goed op in andere hydrofiele stoffen. Stoffen zonder OH en NH die noem je hydrofoob en lossen goed op in andere hydrofobe stoffen. Terwijl hydrofiele en hydrofobe stoffen slecht mengen. Dit is een voorbeeld van een stof met een hydrofiel en een hydrofoob deel. Dus die wil in zowel hydrofiele als in hydrofobe stoffen wel oplossen. Nou, onthoud wel dat dit een vuistregel is. Stel dat ik 20 C-atomen heb en 1 OH-groep. Dan zal die vooral hydrofoob zijn natuurlijk. Omdat het hydrofobe gedeelte veel groter is. Een emulgator molecuul heeft een hydrofoob en een hydrofiel deel en kan ervoor zorgen dat hydrofiele en hydrofobe stoffen wel goed met elkaar mengen. Smelt- en kookpunten kun je in BINAS of Science Data vinden, maar je moet het ook kunnen voorspellen. Bij moleculaire stoffen kun je zeggen hoe groter de moleculen, hoe sterker de Van der Waals bindingen, hoe hoger het kookpunt. Daarom is C5H12 pentaan een stof met een hoger kookpunt dan C4H10.
Maar als er waterbruggen aanwezig zijn, dan wordt het kooppunt in het algemeen een stuk hoger. Water is kleiner dan zijn 5H12, maar heeft toch een hoger kooppunt, omdat het meer moeite kost om de waterbruggen te verbreken. En de waterbruggen worden ook verbroken als je een stof kookt, want die zijn niet in de gasfase, die waterbruggen. Nou, hier even een voorbeeld. Dit is natuurlijk een waterstofbrug. Een voorbeeld van een dipol-dipol binding. Deze H is een beetje plus en de O is een beetje min. Hier zien we een voorbeeld van een ion-dipol binding. Dit is water een dipol, waarbij de O een beetje min is geladen. Delta min staat er dan. En deze N heeft een pluslading. Nou, dit is een partiële negatieve lading, een gedeeltelijke negatieve lading. En dit is een echte lading, gewoon een pluslading. Dus we hebben een ion en een dipol die elkaar aantrekken. Dat is dan de ion-dipolbinding. Hier een ander voorbeeld van zo'n ion-dipolbinding. Het CO2-plus-ion die een beetje negatief geladen oogjes van water aantrekt. Dit heet hydratatie, omgeven door watermoleculen. Als we CO2-chloride op gaan lossen in water, dan worden de ionbindingen tussen CO2-plus en Cl- verbroken. Daarvoor in de plaats komen die ion-dipolbindingen. En dat CO2-plus-AQ kun je dus zo voorstellen. Micro, meso, macro, wat is dat ook alweer? Nou, micro is het niveau van atomen, moleculen, ionen, structuurformules, dat soort dingen. Bij meso gaat het om groepen moleculen, vezels is een bekend voorbeeld. En macroniveau is het stofniveau. Hier een plaatje van iets onder een microscoop, er staan micrometers bij. Dat is dus geen microniveau, want we zien hier geen moleculen of atomen. Soms moet je iets uitleggen op microniveau, let dan heel goed op je woorden. Je kunt bijvoorbeeld zeggen ethanolmoleculen bevatten OH-groepen en kunnen daarom waterbruggen vormen met watermoleculen. Dus lost ethanol goed op in water. En dus ik gebruik allemaal woorden op microniveau, dus dit is een uitleg op microniveau. Dan de chemische reactie, dat is iets waarbij nieuwe stoffen ontstaan. En nieuwe stoffen kun je herkennen aan hun stofeigenschappen. En bijvoorbeeld de kleur en de geur, die kun je heel snel waarnemen. Brandbaarheid, oplosbaarheid en water, die kun je ook wel meten. Scheidingen en faseovergangen, dat zijn geen chemische reacties, want er ontstaan namelijk geen nieuwe stoffen bij. De fase G, L, S en AQ zet je er alleen maar bij als ze daar echt in de vraag om vragen. Soms is het wel handig, als je bijvoorbeeld suiker in water oplost, hier staat hij, en dan verandert de formule van de stof eigenlijk niet. Je gaat alleen maar van de fase S naar de fase AQ. Nou, dan heeft het nut om de fase erbij te zetten. Een vergelijking moet natuurlijk kloppen. Dus van alle soorten atomen moet je voor en na de pijl evenveel hebben. Maar waar je nog even op moet letten is dat de totale lading aan beide kanten van de pijl, links en rechts, hetzelfde moet zijn. Anders zouden de elektronen in het niets verdwijnen of uit het niets ontstaan. Dan nog even een lijstje met soorten reacties. Ontleden is bijvoorbeeld als je één stof naar meerdere stoffen maakt. Bij kraken ook, alleen dan ga je van een grote koolwaterstof naar een kleinere. Verbranding ken je ook al wel, die hebben we eigenlijk al besproken. Degene die hieronder staan, die komen in de rest van dit filmpje. Ik zal van alles nog voorbeelden laten zien, maar dat was een van mijn leerlingen die zei, nou, ik vind het handig om even een lijstje in beeld te hebben van alle soorten reacties. Bij deze dit lijstje. Dan gaan we chemisch rekenen en dan begin ik even met de significantie. En de regel daarvan is in 2021 veranderd. En dat is dat je er geen rekening mee hoeft te houden, behalve als in de vraag staat dat je in het juiste aantal significante cijfers moet antwoorden. Dan moet het ook precies goed zijn. Je mag er niet meer eentje naast zitten zoals vroeger. Strikt genomen is het zelfs zo dat als je weet er zijn twee significante cijfers in het antwoord, en je schrijft op 8 plus 7 is 15, dat je dat puntje zou kunnen krijgen. Nou goed, je wil het natuurlijk gewoon goed doen. En dan moet je even twee basisregels weten. Als je gaat vermenigvuldigen of delen, nou, dat is heel vaak het geval, dan is het kleinste aantal significante cijfers van alle gebruikte meetgegevens hetgene wat bepaalt in hoeveel significante cijfers je antwoord geeft. Nou, hier even twee voorbeelden. 0,021 gram, dat zijn twee significante cijfers. Deze nullen, voordat er iets anders komt, tellen niet mee. 21,00 gram heeft vier significante cijfers. Nullen op het eind tellen wel mee. Ik zeg meetgegevens. Als ik telgegevens heb, bijvoorbeeld je doet drie proefjes en je deelt daarna door drie om het gemiddelde te nemen, hè, dan is dat een telwaarde, die drie, die tel je niet mee. Gegevens uit BINA, zoals de dichtheid, zijn ook meetgegevens. Nou, bij optellen en aftrekken, dat heb je niet zo heel vaak, dan kijk je niet naar het aantal significante cijfers, maar naar het aantal decimaal, het aantal cijfers na de komma. En dan bij pH en pOH wordt vaak gevraagd, daar tellen weer alleen de cijfers na de komma mee als significante cijfers. Dat wil zeggen een pH van 11,37 heeft maar twee significante cijfers, die 3 en die 7.
Hier staat het overzichtsschema van rekenen, eigenlijk alle stappen die je moet kunnen zetten. Ik ga straks al die stappen één voor één nog even langs en dan komen er ook voorbeeldjes bij, maar hier heb je even een totaaloverzicht. Nou, hoe moet je dat blokkenschema lezen? Stel je weet hoeveel mol je van iets hebt en ze willen weten hoeveel gram je daarvan hebt, dan ga ik van mol naar gram en doe ik maal de molmassa. Nou, zo kun je al die omrekenstappen uit dit schema halen. We gaan de stappen één voor één langs. Als eerste van het rekenschema, wat ik net eigenlijk al zei, rekenen tussen gram en mol. Nou, mol is een eenheid van chemische hoeveelheid, dus een aantal deeltjes. En dan maakt het niet uit welke stof je hebt. Dus een mol watermoleculen zijn evenveel deeltjes als een mol stikstofmoleculen. Het is niet allebei evenveel gram, want een watermolecuul en een stikstofmolecuul hebben verschillende massa, verschillende molecuulmassa. Maar die molecuulmassa is hetzelfde als de molaire massa. Alleen bij molecuulmassa hebben we het over uurtjes en ook bij molaire massa in gram per mol. Als je liever in formuletaal doet, dan kun je zeggen het aantal mol is het aantal gram gedeeld door molaire massa. Als je in het blokschema kijkt, dan zeg je als ik van gram naar mol ga, deel je de molaire massa. Vanaf gram doe je gedeeld door. Nou, die molaire massa die kun je vinden in BINAS 98 of de laatste bladzijde van Science Data. En als de stof daar niet in staat, kun je zelf even uitrekenen met de atoommassa's die in het periodiek systeem staan. Dichtheid, het onderwerpje van deze slide, dat is een stofeigenschap. Je kunt de stoffen aan herkennen. Bijvoorbeeld zilver heeft een dichtheid van 10,50 gram per kubieke centimeter. Wil je ermee rekenen, dan hebben we deze formule nodig. Dichtheid is massa gedeeld door volume. In de natuurkunde zeggen ze rho is m gedeeld door v. Nou, die dichtheid, daar staat in BINAS 8 tot en met 12 en Science Data 1.9 alles over. En dan moet even goed naar de eenheden kijken. Bij vaststoffen en vloeistoffen staat daar 10 tot de derde kilogram meter min 3. Dat kun je omschrijven in kilogram per liter, en in gram per milliliter of gram per kubieke centimeter. Komt op hetzelfde neer natuurlijk, een kubieke centimeter en een milliliter is hetzelfde. Dus heb ik de massa in gram, dan ga ik gedeeld door de dichtheid doen, vanaf gram gedeeld door. Dan kom ik bij vaste stoffen op kubieke centimeters uit en bij vloeistoffen op milliliters. Het is namelijk de gewoonte om bij vloeistoffen milliliter te gebruiken. De vaststof kun je ook kubieke centimeters zeggen, omdat je ook blokjes, lengte, hoogte, breedte kunt meten. Gassen die staan met gram per liter of kilogram per kubieke meter in BINAS en Science Data, dus de 10 tot de derde is weg. Dus ga je vanaf gram gas gedeelde dichtheid doen, kom ik op liter gas uit. Even op de temperaturen letten. In Science Data is alles 293 Kelvin, maar in BINAS staan de gassen bij 273 Kelvin. Bij gassen maakt het ook wel uit welke temperatuur je hebt, want gas zetten uit bij hoge temperatuur. Dus bij gassen kun je vaak handig rekenen met het molair volume. Dan komen we bij molair volume en dat is een begrip wat je alleen gebruikt voor gassen. Bij gassen maakt het namelijk niet uit welke stof je hebt. Als je 1 mol van een gas hebt, dan is bij dezelfde temperatuur en druk dat altijd hetzelfde volume. Om een getal erbij te geven, als ik een temperatuur heb van 273 Kelvin en de standaard druk, is 1 mol van een gas 22,4 liter. En of dat nou stikstof of waterstof of zuurstofgas is, maakt dus niet uit. Ga je de temperatuur iets ophogen, 298 Kelvin en PSP 0, komt ook vaak voor, dan hebben we 24,5 kubieke decimeter per mol. Nou, welk getal VM is? Deze twee staan in BINAS en Science Data. En dat kun je ook uitrekenen met de algemene gaswet. Het hangt dus alleen maar af van de temperatuur en de druk. Kijk ik in het blokkenschema, dan kun je zeggen, nou, als ik het aantal mol weet, kan ik keer VM doen op het aantal liter gas te doen. En vanaf liter gas deel je door VM om naar de mol te komen. Nou, je zou, als je de dichtheid weet, ook eerst van de mol naar de gram kunnen gaan en dan van de gram met de dichtheid naar liter gas. Maar dat kan alleen als je de dichtheid weet en die hangt ook weer van de temperatuur af. Dit kun je bij gassen altijd gebruiken. Als je gaat rekenen in oplossingen, dan is het niet alleen belangrijk dat je weet hoeveel gram of liter oplossing je hebt, maar je moet ook weten hoe groot deel van de oplossing nou de stof die je hebt opgelost is en hoeveel water er is. Nou, we moeten dan rekenen met de concentratie en in de scheikunde hebben we dan het over de molariteit. Dat is de concentratie in mol per liter. De eenheid molair, met een hoofdletter M afgekort, is hetzelfde als mol per liter. Dus 1 molair is 1 mol per liter. En je gebruikt dit begrip dus in oplossingen. Nou, het rekenschema zegt dit.
Als je het aantal mol weet en je deelt door het aantal liter oplossing, dan kom je op de molariteit. En andersom, de molariteit keer het aantal liter oplossing, wordt het aantal mol. Hier kun je daar een voorbeeldje van zien. Een voorbeeldvraag is om het aantal mol OH- te berekenen in 200 ml 0,020 molair kalkwater. Je kunt hem eerst zelf proberen natuurlijk. Eerst moet je dan weten wat kalkwater is. In BINAS 66a of Science Data 10.2a zie je dat het een oplossing van calciumhydroxide en water is. In formuletaal Ca2+ en 2OH-. Nou, dan moeten we even kijken, want die 0,020 mol kalkwater per liter betekent dat er dan twee keer zoveel, dus 0,040 mol per liter OH- is. Nou, om het aantal mol OH- dan te berekenen, doe ik het aantal liter keer het aantal mol per liter. Als je naar eenheden kijkt, liter keer mol gedeeld door liter, dat wordt weer mol. Nou, dan zie je het antwoord 0,0080 mol. In de wetenschappelijke notatie mag ook 8,0 maar 10 min 3 mol. Nou, mooi een lange zit, maar we moeten ook nog even kijken naar een aantal maten van gehaltes, procent, ppm en ppb bijvoorbeeld. Nou, percentage is deelgedeelde geheelkolende procent, dat heb je vast vaker gehoord bij andere vakken. En hebben we massaprocent, dan doe je de massa van het deel gedeelde de massa van het geheel keer 100%. En dan moet je daarop letten dat de massa van het deel en het geheel allebei dezelfde eenheid hebben. Allebei milligram, kilogram, gram, als het maar hetzelfde is. Je kunt ook in plaats van massa volume hebben. Nou, hier heb ik bij ppm, dat betekent parts per million, even volume ingetypt. Dan doe je dus het volume van een deel gedeeld door het volume van het geheel. Nou, bij parts per million doe je niet keer 100%, maar keer een miljoen. Dus keer 10 tot de macht zesde. Dat gebruik je vooral bij hele kleine gehaltes, waar maar weinig van aanwezig is. Bijvoorbeeld als ik zeg, ik heb 2,0 mass ppm van iets in 5 gram. Je wil weten hoeveel gram van dat iets heb je dan. Dan zeg ik, ik heb 2 miljoenste deel. Dus 2 maal 10 tot de min zesde keer die 5 gram, dan komt een getal uit in gram. Nou, bij ppb, dat staat voor parts per billion, dan ga je niet 10 tot de zesde, maar 10 tot de negende. Billion is miljard in het Nederlands. En dat kun je ook weer met volume hebben en met massa. Dan gaan we kijken naar rekenen aan reacties. Dat gebruik je als van de ene stof een hoeveelheid is gegeven, als je weet dat het reageert, en van een andere stof een hoeveelheid is gevraagd. Nou, er zijn 6 stapjes voor. Je ziet hier de stappen staan. En eigenlijk kun je al die vragen met dit 6-stappenplan oplossen. Ik ga zo meteen een voorbeeldje even laten zien. Dan moet ik er even bij zeggen. Dit is een vrij eenvoudig voorbeeld om even het principe te laten zien. In examenvragen staat er vaak veel tekst omheen en vaak een paar kleine andere toepassingjes. Dus het is handig om daar ook veel mee te oefenen. Dat kun je op scheikundehvwo.nl doen. Maar het principe van het rekenen met 6 stappen, dat komt in het volgende voorbeeldje. Dezelfde 6 stappen, maar nu aan de hand van het voorbeeld. En dat is hoeveel CO2 ontstaat er in gram als je 10 ml ethanol volledig verbrandt. Nou, begin ik met de reactievergelijking. Ethanol is C2H6O. Je ziet hem hier. Of C2H5OH. Dan krijg je deze vergelijking. Dan ga ik kijken naar de molverhouding tussen de gegeven en gevraagde stof. Met gegeven bedoel ik waar een getal bij staat. En dat is ethanol. Dat kan ik gaan rekenen. En gevraagd is, nou, wat ze willen weten. Dat is altijd duidelijk, hè? Hoeveel gram CO2. Dus CO2 is de gevraagde stof. Molverhouding van 1 mol ethanol wordt 2 mol CO2. Betekent bij stap 3 dat ik de 10 ml ethanol naar mol moet rekenen. Het gaat om 2 stapjes. Eerst even met de dichtheid. Deze dichtheid kun je vinden in BINAS of Science Data. 0,80 maar 10 tot de derde kilogram meter min 3 is hetzelfde als 0,80 gram per milliliter. Dus moet je nog even terugkijken bij de dichtheid, als je dat nog lastig vindt. Ik heb dus 8 gram ethanol. Als je dat gaat delen door de molaire massa van ethanol, kom ik het aantal mol ethanol. Nou, als ik in de vergelijking kijk, dan is het 1 mol ethanol op 2 mol CO2. Dat heb ik hier ook al gezegd. Dus het aantal mol CO2 is 2 keer zoveel, afgerond 0,347 mol. Nou, dat gaat dan in stap 5 naar de gevraagde eenheid. Dat is gram. Dus ik ga het keer de molaire massa van CO2 doen. En dan kom ik op 15,2 gram uit. De laatste stap is om even te kijken, klopt je antwoord? Dus kijk even naar de eenheid. Nou, moet in gram, dat staat er. Naar de significantie als ze erom vragen. Nou, 2 significante cijfers. Kijk naar de getallen in de vraag. Dat ben ik 0,80. En kijk even of het een beetje zou kunnen. 10 ml en 15 gram, dat zou wel kunnen. Komt 15 miljoen kilogram uit, dan heb je vast een foutje ergens gemaakt. De molverhouding waarin de stoffen reageren, dat heet ook wel de stoichiometrische verhouding.
voor het moet je officieel kennen. Vaak kom je het niet tegen. En bij gassen is dat ook meteen de volumeverhouding. Omdat molgas, onafhankelijk van het soort gas, hetzelfde volume heeft. Bij dezelfde temperatuur en druk. Kijk naar de reactie die we net ook hadden. Ethanol met zuurstof, dan reageert ze in een molverhouding van 1 op 3. Dus als je die molverhouding bij elkaar doet, dan heb je het in een stoichiometrische verhouding gemengd. Kun je ook omrekenen naar een massaverhouding. 46,068 gram, dat is de massa van 1 mol ethanol, reageert met 36,00 gram zuurstof. Als je het bij elkaar doet, kan het ook zo zijn dat eentje in overmaat is. Stel, ik neem 80 gram ethanol en 96 gram zuurstof. Dan is het te veel ethanol, dat kan niet allemaal reageren. Het ethanol is dus in overmaat en het zuurstof in ondermaat. Dat betekent dat het te weinig zuurstof is voor een volledige verbranding. We gaan even kijken naar een soort stappenplan. 6 aandachtspuntjes bij het tekenen van Lewis-structuren. Nou, ik ga zo meteen even een voorbeeldje laten zien waarin ik die 6 stappen, aandachtspunten, ga toelichten. Dat voorbeeld is om 2 grensstructuren van een nitratium NO3- te tekenen waarbij alle atomen voldoen aan de octetregel. Nou, even stap voor stap erlangs. Eerst moet ik weten hoeveel valentie-elektronen het heeft. Nou, het aantal valentie-elektronen kun je hier vinden. Stikstof heeft 5 valentie-elektronen. Dat zijn de elektronen in de buitenste schil. Dus 2 in de eerste en 5 in de tweede schil. Zuurstof heeft er 6. Dus als ik zeg NO3, dan heeft dat 5 plus 3 keer 6 is 23 valentie-elektronen. We hebben alleen geen NO3, we hebben NO3-. Dus er is 1 elektron te veel. En dat betekent dat 23 plus 1 is 24 valentie-elektronen zijn. En die kun je verdelen in 12 paren, dus we moeten 12 paren gaan tekenen. Nou, eerst nog eens eventjes het centrale atoom stikstof in het midden. Dat is het atoom met de grootste covalentie. En dan teken ik daar eerst maar eens even 3 bindingen naar ootjes omheen. En dan heb ik hier dus eigenlijk 3 van de 12 paren al getekend. Nou, dan moet ik rekening gaan houden met de octetregel. En de octetregel zegt dat elk atoom 4 paren valentie-elektronen om zich heen heeft. Geldt trouwens niet voor waterstof en helium, er zijn ook uitzonderingen op. Maar hier staat in de vraag dat de atomen allemaal moeten voldoen aan de octetregel. Als ik om deze O nou 3 vrije paren teken, en om deze O ook, dan voldoen beide O-atomen aan de octetregel. Nou, zou ik hier nou ook 3 van die streepjes omheen zetten, dan voldoet die onderste O ook aan de octetregel. Maar dan heb ik al mijn paren gebruikt en dan voldoet de stikstof hier niet aan de octetregel. Dus ga ik hier een dubbele binding gebruiken. Dan heeft de N 4 bindingen, dus voldoet hij aan de octetregel. En deze O heeft 2 bindingen en 2 vrije paren en voldoet ook aan de octetregel. Dus zo heb ik 12 paren getekend en alle atomen voldoen aan de octetregel. Nou, dan moet ik gaan kijken naar de formele lading. En dat wil zeggen dat ik ga kijken, zijn er nou atomen die niet het juiste aantal valentie-elektronen om zich heen hebben? De zuurstof hierboven heeft nu 7 elektronen om zich heen. Ja, er zijn 3 paren, die tellen allemaal voor 2, dat maakt 6. En eentje uit die binding, dus in totaal 7 elektronen. Terwijl die 6 valentie-elektronen heeft, dat is dus eentje te veel en vandaar dat de formele lading 1- is. Geldt ook voor deze O en niet voor die onderste O, die heeft gewoon 2 bindingen, dus geen lading. Je kan ook zeggen, dit zijn er 2, dit zijn er 2. En die binding elk 1 maakt ook 6. Het stikstofatoom heeft wel een formele lading. Die heeft hier 4 bindingen om zich heen. Dat is eentje te veel. Covalentie is 3. Je kunt zeggen hij heeft nu 4 elektronen om zich heen. Van die 4 bindingen elk 1. Nou, stikstof heeft 5 valentie-elektronen. Een elektron te weinig en een pluslading. Nou, in totaal heb ik dus 1 keer plus en 2 keer min. Dus netto 1-. En dat moest ook, want het gaat om NO3-. Nou, dan was er ook nog een vraag bij dat we een andere grensstructuur moesten tekenen. Dat wordt hier gevraagd. En als ik hier nou 1 zo'n grensstructuur heb, ik heb me even iets anders getekend. Ik heb nu 2 stipjes getekend bij het vrije paar in plaats van zo'n streepje. Je mag beide notaties gebruiken. Dus stel ik heb deze grensstructuur en dit elektronenpaar van die dubbele binding gaat op de O zitten. Dus deze O heeft nu 3 vrije paren. En van deze zuurstof gaat 1 paar daar een dubbele binding vormen, dan krijg ik een andere grensstructuur. En er staat vaak zo'n pijltje tussen om aan te geven dat het 2 verschillende grensstructuren zijn.
Maar hieronder in beeld nog even drie grensstructuren, ook weer net wat anders getekend, zonder de formele ladingen. Hier staan de haken omheen en een min erboven om aan te geven dat de totale lading 1 min is. En eigenlijk is de werkelijke structuur tussen aanhalingstekens het gemiddelde van die drie grensstructuren. Dus je zou kunnen zeggen, elke O heeft een lading van 2 derde min en een lading van 1 plus. Dan wat opmerkingen over reactiemechanismen. Dat is hoe een reactie in verschillende stappen plaatsvindt. We gaan even kijken naar een radicaal mechanisme. En in een radicaal mechanisme komen radicalen voor, heel logisch. En dat zijn deeltjes met een ongepaard elektron, zo'n aparte stip. Het stipje is een elektron. Hier zie je de Lewis-structuur van een chloormolecuul. En wat er kan gebeuren is dat deze binding wordt verbroken en die twee elektronen elk op één chlooratoom gaan zitten. Nou, hier staat een pijltje met zo'n halve kop. Dat betekent dat het één elektron is die zich verplaatst. Dus dit elektronenpaar splitst zich en dan krijg ik twee deeltjes met een ongepaard elektron. Hier een voorbeeld van zo'n mechanisme met radicalen. Als voorbeeld ethaan met chloor wordt chloorethaan en waterstoffluoride, een substitutie. En dan kunnen we ons voorstellen dat in de eerste stap, dat heet de initiatie, een chloormolecuul twee chloorradicalen wordt. Eigenlijk wat ik net ook liet zien. In de tweede stap, de propagatie, gaat het radicaal reageren met het molecuul C2H6. Dan krijgen we een ander radicaal, een C2H5 radicaal, en een ander molecuul HCl. In de laatste stap, de terminatie, reageren twee radicalen met elkaar tot een molecuul. En dan krijgen we dus weer die twee stipjes weer een normale atoombinding worden. En dan ontstaat C2H5Cl, het reactieproduct. Vaak wordt je ook gevraagd om met pijlen aan te geven hoe elektronenparen zich verplaatsen. Dan gebruik je een pijl met een normale punt, dan gaat het om een elektronenpaar. Dit vrije paar, op zwavel, gaat een binding vormen met deze C. We zien deze binding hier. De C daar zou natuurlijk geen 5 bindingen mogen hebben, dus er moet ook iets weg. Dat betekent dat een van die twee bindingen een vrij paar wordt op de O. Die zien we daar terug. Dus wat we hebben gedaan is een vrij paar die een binding is geworden en een binding wat een vrij paar is geworden. Dat zijn de elektronenverplaatsingen. Nou, hier een reactiemechanisme van de reactie die hier staat. Dit is een reactiemechanisme waar geen radicalen in voorkomen zoals net, maar ionen. We hebben een stof hier waarbij een brom eraf gaat. En dat gebeurt dat dit elektronenpaar hier een vrij paar op het brom wordt. Het brom krijgt dan een minlading, dat krijgt een elektron te veel. En deze C heeft een elektron te weinig, heeft ook maar 3 in plaats van 4 bindingen en die krijgt een pluslading. In de tweede stap gaat OH- eigenlijk aanvallen op die C+, dus een vrijpaar op die O gaat een binding vormen met deze C. En dan zien we deze binding. Nou, in dit mechanisme is de eerste stap veel langzamer dan de tweede en de eerste stap bepaalt de reactiesnelheid. Nog één andere opmerking over dit mechanisme. We zien dat hier een asymmetrisch C-atoom ontstaat. Nou is dit deeltje hier een deeltje zonder asymmetrisch C-atoom. De kans dat de OH- van de ene kant komt, bijvoorbeeld van boven, is even groot als dat hij van de andere kant komt. Dus 50% van de gevormde stoffen zal het ene spiegelbeeld isomeer zijn en 50% het andere spiegelbeeld isomeer. Nou, dit is een zogenaamde SN1-reactie. Er bestaat ook SN2. Hoef je allemaal niet uit je hoofd te weten, want dat staat gewoon in BINAS of Science Data. Meer voorbeelden van mechanismen, schijkendehvwo.nl. Nog twee begrippen. Nucleofiel betekent dat hij houdt van de kern, die is positief geladen. En als hij iets van positieve lading houdt, is hij zelf negatief geladen of gedeeltelijk partieel negatief geladen. Nou, elektronen zijn negatief, dus een elektrofiel deeltje houdt van negatieve lading en is zelf deels of helemaal positief geladen. In het voorbeeldje hier is dit S-atoom een nucleofiel deeltje, die heeft een minlading. En deze C hier, die is een beetje plusgeladen, heeft een partiële pluslading. Omdat de CO-binding een polaire binding is, O is een beetje min en de C is een beetje plus. Dus deze C is elektrofiel. Volgende onderwerp is reactiesnelheid. We gaan even langs wat je daarvan moet weten. Ten eerste, als je dat moet uitrekenen, een gemiddelde reactiesnelheid, dan moet je even weten dat de eenheid mol per liter per seconde is. Dus concentratieverandering per seconde. Als een reactie in meerdere stappen gaat, dan bepaalt alleen de langzaamste stap hoe snel de reactie gaat. Dat noem je de snelheidsbepalende stap. Dus als je de reactie sneller wilt laten gaan, dan moet je proberen om de snelheidsbepalende stap te versnellen. Dan is reactiesnelheid aan de beurt. We gaan eerst even kijken naar het botsende deeltjesmodel.
In dat model gaan wij vanuit dat als twee deeltjes op elkaar botsen, en dat gaat hard genoeg, je een effectieve botsing hebt en je dan een reactie hebt. Het aantal effectieve botsingen per seconde is dus de maat voor de reactiesnelheid. Nou, kun je het aantal botsingen vergroten, de concentratie verhogen. Dan krijg je meer effectieve botsingen per seconde. Je kan ook de temperatuur hoger maken. Als je temperatuur hoger maakt, gaan de deeltjes sneller bewegen. Dan krijg je meer botsingen per seconde en je krijgt een hoger percentage effectieve botsingen per seconde. Dus veel meer effectieve botsingen per seconde en een veel grotere reactiesnelheid. Bij vaste stoffen kun je het ook hebben over de verdelingsgraad of het contactoppervlak. Denk aan bijvoorbeeld zaagsel, dat steek je makkelijk in de fik en een boomstam niet. Ja, dus dat woord verdelingsgraad geldt wel voor vaste stoffen. Nou, een grotere verdelingsgraad betekent ook weer meer effectieve botsing per seconde en een grotere reactiesnelheid. Wat je niet met de botsende deeltjes kunt verklaren en wel effecten op de reactiesnelheid, dat is een katalysator. Een katalysator is een stof die een reactie versnelt. En een enzym is een biologische katalysator. Daarbij wordt de katalysator of de enzym wel gebruikt, doet wel iets, maar het wordt niet verbruikt. Dus in de totale vergelijking staat nooit de formule van de katalysator, want die wordt niet gevormd, die gaat niet op, je houdt dezelfde hoeveelheid. Enzymen die werken specifiek, die kunnen maar één reactie versnellen. Dus niet zo dat een soort tovermiddel is dat alle reacties versnelt. Zo'n enzym kan bij een bepaalde pH het beste werken. Je ziet hier een plaatje, dit enzym is bij ongeveer 7,5 het meest actief. En werk je daar heel veel van af, dan werkt het enzym ook niet meer goed. Hetzelfde geldt voor temperatuur. Bij een bepaalde temperatuur in het lichaam 37 graden werken enzymen het beste. Nou, met een energiediagram, hier zie je een plaatje, kun je verklaren hoe dat kan. Kun je het aangeven eigenlijk. Want om reactie op gang te brengen, moet je naar de geactiveerde toestand komen. Nou, heb je een katalysator, dan is die activeringsenergie, dit stukje, kleiner dan zonder katalysator. Dus eigenlijk haalt de katalysator het energieniveau van de geactiveerde toestand naar beneden. Nou, als een reactie uit meer stappen bestaat, kun je ook met zo'n diagram aflezen welk van de twee langzamer is. We hebben hier de beginstoffen van stap 2. Dat wordt omgezet naar de eindstoffen van stap 2 en de beginstoffen van stap 3. En dan zien we hier nog een activeringsenergie. Nou, bij de tweede stap is de activeringsenergie groter dan bij de derde stap. Dus stap 2 is langzamer dan stap 3. De reactiesnelheidsvergelijking zit officieel niet in de examenstof, maar het werd bijvoorbeeld in 2019 wel gevraagd met een klein beetje inleiding erbij. Dus ik laat je ook nog even zien hoe dat ook alweer werkt. Aan de hand van dit voorbeeld, stikstofmonoxide en zuurstof vormen stikstofdioxide. Dat stellen we ons voor in twee stappen, stap 1 en stap 2. En dan is gegeven dat stap 2 de snelheidsbepalende stap is. Nou, de reactiesnelheidsvergelijking is dan S, de snelheid is K, een constante, maal de concentratie N2O2 keer de concentratie O2. Dit zijn de stoffen voor de pijl in de snelheidsbepaalde stap. Als er nou bijvoorbeeld een tweetje had gestaan voor die O2, had dit een kwadraatje geworden. Conclusie hieruit is dat de snelheid wel afhangt van O2 en niet van NO. En ook dat N2O2 zich een beetje ophoopt. Het wordt snel gevormd en het reageert langzaam weer verder. Wil je hier nou meer oefeningen van zien? Kijk dan even naar dat herexamen van 2019, de laatste opgave. Zijn we aanbeland bij koolstofchemie, hier uit het examenprogramma, het lijstje met stofjes die je moet kennen, zijn ook allemaal in BINAS 66 en Science Data 10.2c te vinden. Ik ga ze zo meteen even langs. Hier de koolwaterstoffen, dat zijn dingen die alleen maar uit koolstof en waterstof bestaan. En als die verzadigd zijn, hebben de alkanen voldoen aan de formule CnH2n+2. Verzadigd omdat er geen dubbele bindingen zijn. Dat lijstje methaan, ethaan, propaan is in BINAS of Science Data te vinden. Is er een dubbele binding, dan is die onverzadigd. Bij de alkenen hebben we dan CnH2n, zonder die plus 2 erbij. Een drievoudige binding, dan noemen we een alkien en dan wordt het CnH2n-2. Nou, hier zien we pent-2-1. De 2 slaat op de plek waar de dubbele binding begint. Nou, die kun je zo noteren. Je kunt hem ook zo noteren. Hier zie je die bindingshoek van 120 graden goed, omdat die C een 3-omringing heeft.
Maar het wordt ook wel eens zo opgeschreven. Hier staan de C-atomen niet bij, alleen de bindingen tussen de C-atomen. En hier is dus een dubbele binding en de haakjes worden helemaal weggelaten. Dan hier de dingen waar ook een zuurstof in zit. Nou, de alkanolen ken je wel, butaan-enol. Ook de carbonzuren neem ik aan wel. De alkoxyalkanen, die komen niet zo vaak voor. Die worden ook wel ethers genoemd. Daar hebben we een COC-binding. Hier hebben we als stamnaam ethaan. En zo'n zijgroep die met een O aan die stam zit, dat heet een ethoxygroep. Als er één C'tje stond, een methoxygroep, etc. Dit is een ester, daar komen we straks nog even op terug. Hebben we een dubbelgebonden O zonder OH, dan zou het een zuur zijn. Op het eind van de keten, dan hebben we een aldehyde, butanol. En zit die niet op het eind van de keten, zoals hier, is het een keton, butanon. Dit is weer een iets andere notatie. Hier worden de uiterste C'tjes wel getekend, maar de C hier en de C daar met die twee haakjes niet. Isomeren, dat zijn stoffen met een verschillende structuurformule, maar dezelfde molecuulformule. Bijvoorbeeld deze, butaan-enol en ethoxyethaan, hebben beide C4H10O als molecuulformule en zijn isomeren. Dan kijken we even naar esters. En een ester kun je maken met een alcohol en een carbonzuur. Bijvoorbeeld door methanol en butaanzuur met elkaar te laten reageren. Als die met elkaar reageren, dan splitst er water af. Hier kun je zien waar het water vandaan komt. En dan krijgen we hier de ester. Het stukje wat in elke ester zit, is met dat zwarte ding eromheen, COC dubbelgebonden O. Er is ook een katalysator voor nodig, zwavelzuur of fosforzuur, maar die staat niet in de vergelijking, want de katalysator die wordt niet verbruikt. De naam van deze ester is methylbutanoaat. Dit stukje hier, dat kun je butanoaat noemen. Het is eigenlijk butaanzuur zonder H en dan deze CH3-groep heet methyl. Nou, geldt bij elke esters, de naam van het zuur, daar maak je OAT van. En de naam van het alcohol, methanol wordt methyl, ethanol zal ethyl worden, enzovoorts. Deze reactie is een evenwichtsreactie, je kan dus beide kanten op. De reactie naar rechts heet verestering en de reactie naar links heet hydrolyse. Even iets over de naamgeving voor als er meerdere karakteristieke groepen in een stof zitten. Dan moet je gaan kijken welke het belangrijkste is, welke karakteristieke groep. Dat is hier de carbonzuurgroep. En dan kun je hier in dit tabelletje, uit Business of Science Data, aflezen dat dit het achtervoegsel zuur krijgt. De andere groepen, OH en NH2, krijgen dan voorvoegsels, hydroxy en amino. Nou, de stamnaam is hier propaan, 3 C-atomen. Dan de groepen, de belangrijkste is de zuurgroep, die komt achteraan, het achtervoegsel, en dit wordt C-atoom nummer 1. De OH-groep en de NH2-groep die krijgen het voorvoegsel amino en hydroxy, waarbij ze dan een alfabetische volgorde hiervoor komen te staan. We gaan even kijken naar verschillende soorten isomeren. Begin ik met de structuurisomeren en dat zijn eigenlijk de isomeren uit de derde en de vierde klas. Dat zijn stoffen met dezelfde molecuulformule, maar verschillende structuurformule. Methoxyethaan, propaan-1-ol en propaan-2-ol hebben alle drie dezelfde molecuulformule C3H8O en zijn dus structuurisomeren van elkaar. Bij stereoisomeren hebben alle atomen wel dezelfde buuratoom. Dus als je het niet ruimtelijk tekent, dan lijkt het dezelfde stof. Ga je ruimtelijk denken, dan blijken er toch meerdere varianten van te zijn. Eerste voorbeeld van stereoisomeren, dat zijn spiegelbeeldisomeren. Die worden ook wel optische isomeren genoemd. Dat zijn eigenlijk isomeren die elkaar spiegelbeeld zijn. Nou, hier zie je een voorbeeldje. Deze twee stoffen zijn elkaar spiegelbeeld. Als je de ene gaat draaien, kom je niet op de andere uit. Je kunt het vergelijken met een linker en een rechterhand. Om zo'n spiegelbeeld isomeer te hebben, hebben we een asymmetrisch atoom nodig. In het voorbeeld is het een asymmetrisch C-atoom. Het zwarte bolletje hier. Daar zitten namelijk vier verschillende groepen omheen, met die vier kleurtjes aangegeven. Kijken we hier naar een voorbeeldje van een stof waarbij dat aan de hand is. Dan zit aan dit C-atoom een COH-groep, een H, een OH en een CH3-groep. Dat zijn vier verschillende. Je moet even alles bekijken wat er aan zit. Dus hier heb ik een C en daar heb ik een C. Dat is niet hetzelfde, want hier is het een COH en hier is het een CH3-groep. Nou, zo kun je eigenlijk twee spiegelbeelden van elkaar tekenen. Nou, in deze ruimtelijke structuur is dit dingetje, dat driehoekige pijltje, een manier om aan te geven dat deze OH-groep naar voren steekt, dus voor het vlak.
net zoals hier het groene bolletje. Dat stippenlijntje betekent dat deze H achter het vlak ligt, zoals hier het gele bolletje. Spiegelbeeldisomeren hebben dezelfde stofeigenschappen, dichtheid, kooppunt, smelpunt enzovoorts. Maar bij enzymen moeten we even eraan denken dat die stereospecifiek werken. Dus een enzym kan het ene spiegelbeeldisomeer wel omzetten en het andere niet. Net zoals je linkerhand alleen in je linkerhandschoen past en je rechterhand in je rechterhandschoen. Als je nou twee spiegelbeelden moet tekenen en je vindt het ruimtestuk lastig om voor te stellen, dan kun je ook als je zo'n structuurformule hebt, een ruimtelijke structuurformule, twee groepen omwisselen, zoals hier de CH3 en de SH omgewisseld zijn, en dan krijg je automatisch het andere spiegelbeeldisomeer. Als we kijken naar deze stof hier, dan is het denk ik duidelijk te zien dat dit C-atroom asymmetrisch is. Er staat natuurlijk een sterretje bij, een NH2 groep, een zuurgroep en H en een hele grote groep. Bijna altijd gaat het over asymmetrische C-atomen, maar ook andere atomen kunnen asymmetrisch zijn. En in dit voorbeeld is dat bij dit zwavelatoom het geval. Dat is even een lastige, want als je kijkt hier zie je eigenlijk drie groepen eromheen zitten. Een CH3, deze groep en deze groep. Dat zijn drie verschillende natuurlijk. Maar er is ook nog een niet-bindend paar op dit S-atoom aanwezig. En dat niet-bindende paar telt ook als groep. Vandaar dat er toch vier verschillende groepen om die S heen zitten en het ook een asymmetrisch atoom is. Nou, hoe kom je nou achter dat er een niet-bindend paar is? S heeft 6 valentie-elektronen. Het heeft een pluslading hier, dus er zitten 5 elektronen omheen. 3 van die 5 zitten in die 3 bindingen die die S heeft. En de 4e en de 5e zitten dus in dit rode streepje, het niet-bindende elektronenpaar. Het tweede soort stereoisomerie dat je moet kennen is cis-trans-isomerie. Dus naast de spiegelbeeldisomeer hebben we ook cis-trans-isomeren. Om een cis-trans-isomeer te hebben, moet een stof aan twee verschillende voorwaarden voldoen. Eerst is dat er een starre binding moet zijn. Dat kan een CWC zijn, een CWN, een NWN of een CC in een ring bijvoorbeeld. En die binding kan dan niet draaien. Dat betekent star. Dus om deze binding kan niet gedraaid worden. Tweede voorwaarde is dat aan beide kanten van die starre binding twee verschillende groepen aanwezig zijn. We zien hier een voorbeeldje. Dit is duidelijk een starre binding. Aan de linkerkant, aan dit C-atoom, hebben we een H en een CH2 en CH3 groep. Dat zijn twee verschillende. En aan deze C hebben we ook twee verschillende, een H en een CH2 CH3 groep. Ja, dus het is wel zo dat deze twee haakjes hetzelfde zijn, dat maakt niet uit. Je kijkt per C-atoom, aan dit C-atoom zitten twee verschillende groepen en aan die ook. Nou, zitten dan die twee haartjes tegenover elkaar, dan hebben we de transvorm. Dus dit heet transhex 3-1. Zitten de twee haartjes, de twee kleinste groepen, de twee dezelfde groepen, aan dezelfde kant, dan heet het cishex 3-1. Dus deze twee zijn cis-trans-isomeren van elkaar. Nog even een tweede voorbeeldje waarbij ik nu een N-dubbele-N-binding heb gebruikt. En hier hebben we als verschillende groepen een restgroep, een atoomgroep en een niet-bindend paar. En ook aan dit N-atoom een niet-bindend paar en een restgroep. Dus zo'n niet-bindend paar kun je ook als een van die twee verschillende groepen zien. Nou, hier zitten de resten aan dezelfde kant, hier tegenover elkaar. Dus dit is de cisvorm en dit de transvorm. Bij cis-trans-isomeren kunnen sommige stofeigenschappen wel verschillen. Als voorbeeld hier even cis-1,2-dichloretheen en trans-1,2-dichloretheen. En bij de cis-vorm hebben we een dipolmolecuul. Deze binding, CCl, is namelijk een polaire atoombinding. En de onderkant van dit molecuul is als het ware een beetje negatief geladen. Bij de trans-vorm is het centrum van die twee negatief geladen chloratomen in het midden. En dat betekent dat dit geen dipol is. Nou, dipolmoleculen trekken elkaar sterker aan dan moleculen die geen dipolen zijn. Dat betekent dat de cisvorm een hoger kooppunt heeft dan de transvorm. Dan komen we bij polymeren, om precies te zijn de additiepolymeren, die ontstaan door een additiereactie. Je herkent een additiepolymeer aan een hoofdketen met alleen maar C-atomen. En als je een monomeer één C-dubbele-C-binding hebt en een polymeerketen alleen maar enkele binding, dan hebben we te maken met 1,2-additie. Als voorbeeldje kijken we even naar polybut 1,1 en dan de reactie die op gang is gebracht met een chloorradicaal. Dat is dan de initiator die het op gang brengt.
Nou, ik heb hier but 1-1 getekend. Een beetje anders misschien dan je gewend bent. Niet 4 op een rij. Maar ik laat hem lijken op et. Omdat deze dubbele binding straks gaat reageren. Nou, dan komt een chloorradicaal bij. En die gaat een binding vormen met dit C-atoom. Hier. En dan gaat het andere elektron van die dubbele binding. Ja, dus één van de twee is in deze binding gaan zitten. Samen met dat radicaal elektron, zeg maar. En hier komt dan een nieuw vrij elektron. Daar komt een nieuw radicaal. Dat kan verder reageren, dat heet propagatie. En dan komt er een nieuw but-1-1 molecuul bij. Ook daar klapt de dubbele binding weer open. En dan krijgen we hier op het eind weer zo'n ongepaard elektron. Nou, dat had ik erop, dat heet terminatie. Stel dat ik eerst heel veel keer en keer dit er nog weer aan heb gedaan. Hè, dus heel vaak die propagatiestap heb gehad. En er komt nou een ander chloorradicaal aan te zitten. Dan krijg ik eigenlijk dit polymeer hier. Met N plus 1 van deze but-1-1 eenheden. Het kan ook zijn dat twee van dit soort ketens elkaar tegenkomen in een hele lange vorm. Nou, hoe meer van die initiator je toevoegt, hoe meer ketens er tegelijkertijd worden gevormd. En hoe korter de gemiddelde ketenlengte, want dan verdeelt hetzelfde aantal monomeren zich over meer ketens. Vaak wordt het zo weergegeven, kringeltje, drie van die monomeren en dan weer een kringeltje. Deze notatie wordt ook vaak gevraagd en gebruikt. Naast 1,2 additiepolymeren bestaan er ook 1,4 additiepolymeren. In dat geval zitten er in het monomeer twee dubbele bindingen. Met dit patroon, dubbele binding, enkele binding, dubbele binding. En in het polymeer zit er per 4 C'tjes in de hoofdketen één dubbele binding. Dus de plek waar hier een dubbele binding zat en daar een dubbele binding zat, dat is een enkele geworden. En in het midden staat nu een dubbele. Voorbeeldje is polypent-1,3-D1, waarbij uitsluitend 1,4 additie heeft plaatsgevonden om daar twee monomeer eenheden van te tekenen. Nou, ik teken dat pent-1,3-D1 op deze manier. Dus de laatste C die hang ik er even onder om het een beetje hierop te laten lijken. Hè? Dubbele, enkele, dubbele binding. Nou, twee van die dingen naast elkaar, want ik moet twee monomeer eenheden tekenen. Nou, dan gaan die dubbele bindingen allemaal openklappen. Dus de dubbele binding hier heeft zich gesplitst in elektron daar en elektron daar. Deze ook, hier eentje en daar eentje. Nou, en bij het andere monomeer eigenlijk hetzelfde idee. Nou, dan gaan we streepjes zetten. Hier wordt een nieuwe binding gevormd tussen de twee monomeren. Hier een nieuwe dubbele binding en daar ook. En aan begin en eind een kringeltje, omdat het nog een stukje verder gaat de beide kanten op. We krijgen wel een polymeer met dubbele bindingen erin. En als je C-dubbele C-binding hebt, dan is het gevoelig voor UV. Daarnaast kunnen die C-dubbele C-bindingen ervoor zorgen dat er crosslinks worden gevormd. En dat betekent dat je er een netwerk polymeer van kunt maken. En dat is een thermoharde. Naast additiepolymeren bestaan er ook condensatiepolymeren. Als die getekend is, dan is het te herkennen aan dat er niet alleen maar C'tjes in de hoofdketen zitten, maar ook stikstof of zuurstof. Bij het maken van zo'n condensatiepolymeer ontstaat natuurlijk een polymeer, maar ook een kleine stof. Dat is bijna altijd water. Het kan ook wel eens bijvoorbeeld HCl zijn, maar het is meestal water. Er zijn verschillende soorten van. De eerste, dat zijn de polyesters. Nou, dat is natuurlijk een ding waar heel veel esterbindingen in zitten. En dat zou je bijvoorbeeld kunnen maken van een dizuur en een diol. Hier gaan we even als voorbeeldje het copolymeer van ethaan-dizuur en propaan-1,3-diol tekenen. Nou, dan krijgen we een esterbinding en de OH van het zuur en de H van het alcohol kunnen een esterbinding vormen. Dat kan doorgaan. Hier kan je ook nog een propaan-1,3-diol voordenken. Hier ook nog een ethaan-dizuur achterdenken. En ook daar splitst dan water af. Dan zien we hier het stukje wat zich steeds herhaalt in het polymeer. Dus dit in het blauw is wat er over is van ethaan-dizuur en dit is wat er over is van propaan-1,3-diol. Aan beide kanten een kringeltje. Als je dit moet tekenen, dan ontstaat natuurlijk ook water. Dat hoef je niet per se bij te zetten als ze alleen maar vragen om de structuur van het polymeer te tekenen. Hier zien we een polymeer met een N in de hoofdketen. En dit noemen we een polyamide. Je herkent misschien wel deze binding hier, de peptidebinding. De vraag is nu, wat is het monomeer waarmee je dit polyamide kunt maken? Nou, met die rode streepjes verdeel ik hem even in drie monomeer eenheden.
En dan moet ik even bedenken dat bij het maken van het polymeer er ook water is ontstaan. Dus hieraan, aan een monomeereenheid, moet ik nog even H2O tekenen om tot het monomeer te komen. Nou, dan komt er een haatje van water hier aan te zitten, dat ik een aminogroep krijg. En de OH van water komt hier te zitten, dat ik een zuurgroep krijg. Ik krijg dus als monomeer een aminozuur. Dus dit aminozuur is het monomeer 2-aminopropaanzuur. Thermoplast en thermoharder. Wat is het verschil? Nou, een thermoplast die wordt zacht als je het verwarmt. En dat betekent dat je hem kunt smelten en ook kunt omsmelten. Van afval van thermoplasten kun je bijvoorbeeld hectometerpaaltjes maken. Het zijn ketenpolymeren en dat betekent dat er geen dwarsverbindingen tussen de ketens zijn. Nou, dit stelt hier een polymeerketen voor en dit ook. En die zitten niet zo aan elkaar vast. Er zijn wel zijtakjes hier getekend, dat doet er niet toe. Als het wel aan elkaar vast zit, dat is eigenlijk hier rechts getekend. En dan hebben we ketens, maar hier heb ik bijvoorbeeld een dwarsverbinding, een crosslink. Dan heet het een thermoharder. En een thermoharder kun je niet omsmelten. Dat betekent dat als je een thermoharder maakt, door een polymerisatiereactie, dat je meteen in de goede vorm moet maken. Dus in de mal die de vorm heeft van het product dat je wil hebben. Een thermoharder is dus wat heet een netwerkpolymeer, omdat er dwarsverbindingen of crosslinks geheten tussen de ketens zitten. Nou, nog een paar dingetjes over polymeren. Polymeren kunnen bijvoorbeeld afgebroken worden door UV. En met name als er dubbele bindingen, C-dubbele-C-bindingen in zitten. En natuurlijk als er weinig crosslinks zijn. Als er heel veel crosslinks zijn en dan gaat ergens iets een bindingje kapot, dan is er niet de hele keten kapot. Met weinig crosslinks natuurlijk wel. Ander iets, dat zijn weekmakers. Nou, je ziet hier eigenlijk een schematisch plaatje. Weekmakers zijn kleine moleculen die echt tussen die polymeerketens gaan zitten. En die zorgen ervoor dat de Van der Waals-bindingen tussen die lange ketens zwakker worden. Dat betekent dat het makkelijker te bewegen is, dat het flexibeler is, dat het zachter aanvoelt. Het woord composiet moet je officieel ook kennen. Dat is iets wat samengesteld is uit meerdere materialen. Bijvoorbeeld koolstofvezels en kunststoffen. Denk bijvoorbeeld aan fietsen waar Tour de France renners op fietsen. Het woord biodegradeerbaarheid betekent dat het af te breken is in de natuur, bijvoorbeeld door bacteriën. Dat zijn dingen die je kunt composteren. Het wordt vaak door elkaar gehaald met biogebaseerde polymeren. Biogebaseerd is dat het gemaakt wordt uit hernieuwbare grondstoffen, uit planten die je opnieuw kunt laten groeien. Er bestaan ook polymeren die stroom glijden. Normaal glijden moleculaire stoffen geen stroom. Maar als je nou een patroon hebt met een dubbele binding, een dubbele, een enkele, dan kan het wel stroom glijden. Dat komt omdat de elektronen van die dubbele binding dan hier naartoe kunnen gaan. En nou ja, dat de elektronen op die manier zich kunnen verplaatsen door het polymeer. Als we polyethyl hebben, dit is polyethyl, dan hebben we om en om een dubbele en een enkele binding. En dus een polymeer dat de stroom glijdt. Dan nog iets even over de polymerisatiegraad, de ketenlengte. Nou, hoe meer monomeren, hoe langer het polymeermolecuul, hoe sterker de Van der Waals-bindingen en hoe steviger het materiaal. Dat kun je ook uitrekenen. Hier even een voorbeeld van polymelkzuur. Melkzuur is 2-hydroxypropaanzuur. Deze OH-groep krijgt het voorvoegsel hydroxy, omdat het zuurgroep belangrijker is. En als ik een stukje polymelkzuur teken, hier staat het uiteinde, dan heb ik dit hier als repeterende eenheid. Dat OH'tje op het eind en aan het begin tellen we niet mee. We kijken alleen even naar het stukje wat zich steeds herhaalt. Nou, daar kun je de massa van berekenen. Hier staat dat. En dan kijk je hoe vaak past die massa in de massa van het gemiddelde molecuul. En dan kom je uit op 4,2 maal 10 tot de derde monomeereenheden. Ga dus niet de massa van het monomeer gebruiken, want daar zit ook nog water bij. Dat is vrijgekomen bij het maken van het polymeer. Maar de massa van het monomeereenheid als je de gemiddelde ketenlengte wilt berekenen. Dan gaan we kijken naar de vetten of oliën. Hier zie je een voorbeeld staan van een triglyceride van glycerol en vetzuren. Nou, het ziet er altijd best ingewikkeld uit, maar het komt voor een groot deel neer op overschrijven uit BINAS of Science Data, deze tabellen. Je ziet hier drie keer een lange staart, dat zijn de vetzuurstaarten. Hydrofobe staart alleen maar van C'tjes en H'tjes. We zien ook een estergroep. Eigenlijk drie estergroepen en dat komt omdat die drie vetzuren veresterd zijn met glycerol. Dat is een ding met drie C'tjes met een elke C een OH-groep. Gaan we kijken naar een vraag die hierover gesteld zou kunnen worden. Dat is de vraag als je dit triglyceride zou hydrolyseren, dan krijg je vetzuren. Zijn die vetzuren nou verzadigd of niet?
Nou, onverzadigd betekent dat er C-dubbele-C-bindingen aanwezig zijn. En onverzadigde vetzuren zijn een stuk gezonder om op te heffen dan verzadigd. Vandaar dit soort vragen. Als die verzadigd is, dan heb je deze formule van het vetzuur. CnH2n plus 1 en dan de zuurgroep. Nou, bij de alkanen ben je misschien gewend aan CnH2n plus 2. Nou, dit komt een beetje op hetzelfde neer, omdat de laatste C, nou hier is die getekend, niet een haartje aan zich geeft, maar in ieder geval deze C ook, van de zuurgroep. Dus vandaar niet 2n plus 2, maar 2n plus 1. Vul ik 17 in voor n, dan zou ik C17H35COH krijgen. Dan is hij verzadigd. Nou, ik heb maar 29 haartjes, betekent dat hij onverzadigd is, niet verzadigd. Nou, er zijn 6 haartjes te weinig, 35 met 29. En dat betekent dat er 3 C-dubbele C-bindingen aanwezig zijn. En want aan elke C staat een haartje minder en 3 dubbele bindingen is 6 C'tjes met een H minder. Dat betekent dat dit meervoudig onverzadigd is. Er is meer dan 1 C-dubbele C-binding. Zou er 1 C-dubbele C zijn, dan heet het enkelvoudig onverzadigd. De fosfolipiden moet ik hier ook nog even noemen. Kun je in BINAS 67G3 en Science Data 13.2H gewoon zien. Die hebben ook hydrofobe staten en dan een polaire kop met een fosfaatgroep erin. Nou, die komen voor in het celmembraan. Hier zie je dan het hydrofobe deel aan de binnenkant. Als dit nou een eiwit is wat door het celmembraan gaat, dan is X een deel van het eiwit dat hydrofoob is. Dat zit in het hydrofobe deel in de vetzuurstaten. En Y, dat zit in de vloeistof buiten de cel, een waterachtig vloeistof. En dat zal een hydrofiel deel van een eiwit zijn. Dan de koolhydraten bestaan uit C'tjes, H'tjes en O'tjes. En de allerbekendste is natuurlijk glucose, C6H12O6. Dat noemen we ook wel een monosaccharide, omdat het één zo'n ringetje bestaat. Nou, deze structuurformule ziet er ingewikkelder uit dan die is. Die kun je vinden in je BINAS of je Science Data. Dat is een schematische structuurformule. Dit is hoe het eruit ziet op de manier zoals je gewend bent. Dus hier bijvoorbeeld staat een C-atoom die niet getekend is. Die staat hier wel. Nou, de OH-groepen die staan er wel. Maar bijvoorbeeld het H'tje wat hier aan zit staat in die schematische notatie niet. En hier wel. Dus dit is eigenlijk de gewone notatie. Maar meestal wordt deze gebruikt. Nou, glucose kun je natuurlijk maken met fotosynthese. Een hele bekende reactie. En glucose kun je ook vergisten. Waarbij je dus alcohol maakt. En CO2, bijvoorbeeld als je bier gaat brouwen. Je kunt van die monosacchariden ook disacchariden maken door ze met elkaar te laten reageren. En dan krijg je een ding met 2 van die ringetjes die op deze manier via zijn ootjes zijn verbonden. Bij het aan elkaar koppelen komt er ook water vrij. Nou, disacchariden kun je ook op deze manier tekenen. Nou, nu hebben we de mono- en de disacchariden gezien. Nou, we tellen eigenlijk 1, 2 veel, want de volgende stap dat zijn meteen de polysacchariden. Dat zijn een heleboel van die monosacchariden aan elkaar vast. Nou, een voorbeeld is amylose of zetmeel. En dat is dit. En dan zie je steeds diezelfde ringetjes. Dat is eigenlijk dus een polymeer van glucose. Nou, als dat glucose aan elkaar koppelt, dan wordt dat ook wel eens zo opgeschreven in molecuulformules. Niet in de schematische structuurformules zoals hier. Dan heb ik dus N keer glucose, dus N monomeren. En die gaan aan elkaar vastzitten. Nou, elke keer als er 2 aan elkaar binden, komt er water vrij. Dus wat hier tussen haakjes staat, is niet C6H12O6, maar C6H10O5. Het verschil tussen H12O6 en H10O5 is die water. Hier zet ik het tussen haakjes met een N erachter. Daarmee bedoel ik dat het stukje tussen haakjes zich steeds herhaalt. Dit is 1 stof bestaan uit heel vaak hetzelfde bouwsteentje. En elke keer komt er ook H2O vrij. Dus ik heb ook weer N keer H2O. Ik zet hem hier niet achter. Water is niet een polymeer. Dat zou me iets van ijzer zo kunnen voorstellen. Dat is het niet. Dus ik heb dit ervoor. Want ik heb N keer water. Ik heb ook N keer de monomeer. Helemaal aan het begin aan het eind is natuurlijk nog wel een los OH-groepje. Daar doen we hier niet moeilijk over. Omdat het toch uit ontzettend veel glucose-eenheden bestaat. Dus dit is eigenlijk de reactievergelijking van het maken van zetmeel uit glucose. Draai die vergelijking om, dan krijg je hydrolyse en dan kun je dus weer glucose uit zetmeel maken. Nou, er bestaan meer polysaccharide. Glycogeen is ook een voorbeeld. Nou, dat kun je opslaan in je lever, in je spieren. En daar kan dan weer glucose uitgemaakt worden, wat je weer kunt gebruiken om iets te verbranden, ATP te maken, je spier te laten bewegen, etc. Dan biochemie, waarbij we beginnen met de eiwitten.
Eiwitten zijn samen met koolhydraten en vetten de hoofdgroepen van de voedingsstoffen. En eiwitten, zoals je misschien wel weet, zijn opgebouwd uit aminozuren. Hier zien we een stukje uit zo'n eiwit waarbij drie aminozuren aan elkaar zitten. Kringeltje aan begin en eind geeft aan dat het midden is van een hele lange keten. De binding waarmee die aminozuren aan elkaar gebonden zijn, hier in het groen, heet een peptidebinding. De COO hier, die was van de zuurgroep van een aminozuur en NH is van een NH2 groep, aminogroep van het volgende aminozuur. Nou, dat kan ook verbroken worden, die peptidebinding, dat heet hydrolyse en dan krijg je weer aminozuren en met die aminozuren kun je weer nieuwe eiwitten maken. Als je heel veel eiwitten eet, kan het ook een bron van energie zijn, dan wordt het afgebroken en dan krijg je onder andere ureum. Als zo'n eiwit is gegeven, moet je ook kunnen herkennen welke aminozuren hierin zitten. Ik heb hier even de structuurformules van die drie aminozuren ondergeplakt. Dit is serine, zijgroep CH2OH, die zie je hier. Nou, treonine en proline. Je kunt dit met afkortingen ook zo noteren, kringeltje, ser, tr, pro, kringeltje. Proline is een beetje een wonderlijk aminozuur. Je ziet hier dat die N maar 1 H heeft. En die ene H die gaat water worden als je peptidebinding vormt. Dus bij proline heb ik niet, zoals hier, COONH, maar COONO en dan alleen maar een N. Omdat er al een C aan die N zit en al eenmaal drie bindingen heeft. Treonine hoort bij de essentiële aminozuren. Dat kun je zien aan het voetnootje 2 in BINAS of het begin van tabel 13.7 in je Science Data. Een essentieel aminozuur is een aminozuur dat je niet zelf kunt maken en dus binnen moet krijgen via je voeding. Hydrolyse noemde ik net al even, dat moet je ook in een vergelijking kunnen weergeven. En bijvoorbeeld hydrolyse van dit eiwit. En soms staat erbij dat niet alle peptidebindingen worden verbroken. Zoals hier wordt alleen de binding tussen serine en treonine en niet tussen treonine en proline verbroken. Het kan ermee te maken hebben dat er een enzym aanwezig is. En enzymen kunnen niet alle reacties versnellen, maar bijvoorbeeld alleen maar het afbreken van bepaalde peptidebindingen. Nou, dat zijn dus deze en deze bindingen die verbroken worden, tussen serine en treonine, etc. En daarvoor is water nodig. Om precies te zijn twee watermoleculen, want er worden twee peptidebindingen verbroken. Wat krijgen we dan? Het stukje eiwit, wat hier over is van serine, met de zuurgroep. Hier krijg je gewoon treonine, het water is hier OH en H daar gaan zitten. En als laatste krijg je hier dan proline, waar dat kringeltje weer verder gaat. Dan gaan we hier even kijken naar de zijgroepen van de aminozuren. En dan bedoel ik hier het stukje wat de witte achtergrond heeft, wat verschilt tussen de verschillende aminozuren. Wat hier een groene achtergrond heeft, is bij alle aminozuren hetzelfde. Nou, die zijgroepen van die aminozuren bepalen hoe ze kunnen binden aan andere aminozuren, hoe een eiwit gevouwen kan worden. Nou, je hebt hydrofiele zijgroepen, hier zien we een OH-groep, en die kan dus waterstofgroepen vormen. Dit hier bestaat alleen maar uit C's en H's en is dus juist hydrofoob. Wordt aangetrokken door andere hydrofobe zijgroepen. Er zijn ook aminozuren waar het afhangt van het pH hoe ze eruit zien. We zien hier een voorbeeldje. Hier zien we een zuurgroep in de zijgroep. En dit hier is de hoofdketen van het eiwit. En als je hier een base bij doet, dus als je hem in basismilieu brengt, dan gaat die H weg en dan wordt het een O-. Dus het zuur staat eigenlijk een H plus af in het basismilieu. Nou, als ik twee van deze dingen heb met die OH-groepen, die trekken elkaar aan met waterstofbruggen, maar twee keer COO min, dat stoot elkaar juist af. Dus de pH kan effect hebben op de structuur. Nou, bekend voorbeeld, dat zijn enzymen, dat zijn eiwitten, die hebben een pH-optimum. Dat betekent dat ze bij bepaalde pH het beste werken. En dat ligt ook aan de vouwing van het eiwit wat het enzym is. Nou, er zijn ook aminozuren, hier zien we lysine, die juist in zuurmilieu van lading veranderen. Hier hebben we een NH2 groep, dat is een basische groep, en die kan in zuurmilieu een H plus opnemen. En dan verandert de NH2 groep in een NH3 plus groep. En twee NH3 plus groepen kunnen elkaar natuurlijk ook weer afstoten. De verschillende soorten structuur van een eiwit moet je ook kennen, maar die staan ook in BINAS en Science Data. De primaire structuur is de aminozuurvolgorde. Ga je waterstofbruggen vormen tussen COO en NH van verschillende peptidebindingen, dan kun je een alfa-helix of een beta-plaat krijgen, voorbeelden van secundaire structuur. De hele vouwing van een eiwit is de tertiaire structuur, dan gaat het vooral om de zijgroepen van de aminozuren, hoe die met elkaar binden. Soms zijn er meerdere eiwitketens die samenwerken, het evige voorbeeld is hemoglobine. Als je de temperatuur
flink aanpast, bijvoorbeeld je gaat verhitten, het koken van een ei, dan kan een eiwit kapot gaan. En ook als je de pH heel erg verandert. Daarom hebben enzymen, die ook eiwitten zijn, een pH en een temperatuuroptimum. De structuurformules van RNA en DNA moet je eigenlijk kennen, maar staan gewoon in Binas & Science Data. Als je DNA omzet in messenger RNA, dan noemen we dat transcriptie. En dat messenger RNA dat kan in de ribosomen ervoor zorgen dat er eiwitten worden gevormd. En dat noemen we translatie, vertalen van RNA naar eiwit. Hier een voorbeeldje. Er staat hier een stukje coderend DNA, dat bevat genetische code. En er tegenover een stukje matrijs DNA. Bij DNA is het altijd zo dat een A tegenover een T staat en een C tegenover een G. Het messenger RNA is weer hetzelfde als het coderende DNA, op één verschil na. Bij DNA hebben we een T en bij RNA hebben we een U. Om nou te bedenken voor welke aminozuren dit codeert, moeten we eigenlijk gaan kijken hoe we dat messenger RNA in groepjes van 3 bazen kunnen verdelen. Er staat hier dat de eerste A nummer 50 is. En dan moeten we gaan kijken, is dat deelbaar door 3? Nou, dat is niet zo. 51 is wel deelbaar door 3. Dat betekent dat de eerste 51 bazen, dus tot en met die tweede A, coderen voor de eerste 17 aminozuren. En dat die CGU codeert voor het 18e en UAC voor het 19e aminozuur. Nou, dan kunnen we opzoeken welke aminozuren daarbij horen. Dat heet de genetische code. En dat zijn arginine en tyrosine. Nou kan het ook zijn dat er een mutatie is. Stel je voor, op plek 57, deze C hier, verandert de C in een A. Wat is dan het gevolg? Dan wordt dit niet meer UAC, maar dan wordt dit UAA. En dat is een stopcodon. Dan wordt de rest van het eiwit niet meer gevormd. En dan hou je dus een eiwit van maar 18 aminozuren, wat waarschijnlijk niet goed zal functioneren. Dan kijken we naar evenwichten. Hier staat een voorbeeld van. En deze tabeltjes betekenen dat beide reacties naar links en naar rechts plaatsvinden. En als die even snel plaatsvinden, dan hebben we evenwicht. Het is een homogeen evenwicht. De stoffen zijn allemaal in dezelfde fase, de gasfase. Hier staat de bijbehorende evenwichtsvoorwaarden. K is, en dan wat rechts staat, deze boven. Kwadraatje hier, omdat er een 2 voor staat. En wat links staat, keer elkaar onder. Als deze concentratiebreuk gelijk is aan de evenwichtsconstante K, dan is er evenwicht. En die K hangt alleen maar af van de temperatuur. In zo'n evenwichtsvoorwaarde staan alleen maar stoffen die de fase AQ en G hebben. SNL dus niet. En als we kijken naar dit voorbeeld, een verzadigde calciumfosfaatoplossing, het lost heel slecht op, maar wel een klein beetje, dan hebben we eigenlijk alleen maar boven de streep calcitriol plus en PO43-min. En onder de streep hebben we eigenlijk niks. Het is een vaste stof, je deelt door 1 en dat laten we weg. Heterogeen evenwicht, omdat er 2 verschillende fasen in voorkomen, S en AQ. Een verdelingsevenwicht hebben we ook nog. Dat is als iets zich verdeelt over 2 vloeistoffen, bijvoorbeeld wasmachine en water, niet zo goed mengen. Of als je een gas hebt, CO2, en een afgesloten fles bronwater bijvoorbeeld, dat zich verdeelt over lucht en AQ in water opgelost. De insteltijd is de tijd die het duurt voordat het evenwicht is ingesteld. En het rekenen aan evenwichten, dat ga ik straks bij de zuren en bazen nog even uitleggen. Evenwichten kun je ook verstoren, dat wil zeggen dat je er iets bij doet of de druk verandert of de temperatuur verandert. Als je nou een stof erbij doet, bijvoorbeeld je hebt dit evenwicht en er komt extra zuurstof bij, dan is de reactie die dat zuurstof weg laat reageren, een reactie naar rechts, tijdelijk in het voordeel. Tijdelijk totdat er een nieuw evenwicht is. Gevolg is dat er meer NO2 ontstaat als je meer O2 toevoegt. Ga je de druk verhogen? Dan is de reactie naar de kant van de minste deeltjes in het voordeel. Nou, rechts van de pijl hebben we 2 deeltjes en links 3. Dus het verhogen van de druk betekent ook dat er meer NO2 ontstaat. De derde is de temperatuur. Als je de temperatuur verhoogt, dan is de endotherme reactie in het voordeel. Nou, je weet niet altijd wat endo en wat exotherm is, soms kun je het natuurlijk uitrekenen. Je kunt ook die K opzoeken in BINAS 51 of Science Data 9.1H. En dan zie je dat bij een hoge temperatuur K een kleiner getal is. En als K een kleiner getal is, is er minder NO2. Dus bij hoge temperatuur heb je minder NO2. Betekent dat bij hoge temperatuur de reactie naar links in het voordeel is. En je kunt concluderen dat de reactie naar links dus endotherm is. Nou, wil je nou veel NO2 hebben en wil je het snel doen, dan kun je zeggen, nou, ik ga de snelheid verhogen door druk te verhogen. Nou, dan krijg ik meer NO2. Dat is mooi als je dat wilt.
Je kan ook de temperatuur verhogen, maar dat heeft dus het nadeel dat er dan minder NO2 ontstaat. Dus de ligging van het evenwicht en de snelheid van de reactie, nou, dat is soms een afweging. Soms heb je een snelle reactie, maar een minder gunstig evenwicht bijvoorbeeld. Nou, nog even heel kort. Stel je hebt in een afgesloten fles bronwater een evenwicht tussen opgelost CO2 en gasvormig CO2. En je doet de fles open, dan ontsnapt het CO2 gas. De reactie naar links kan niet meer plaatsvinden, naar rechts nog wel. En dan loopt het evenwicht af naar rechts. Daarom gaat de prikker ook uit als je de fles een tijdje open laat staan. Dan zuren en bazen. Nou, een zuur is een deeltje dat H+ afstaat en een bazen neemt H+ op. Hebben we een sterk zuur, bijvoorbeeld HNO3 salpeterzuur, dan ioniseert dat volledig in water. Het valt uit elkaar in H+ en NO3-. Dat H+, dat gaat in de praktijk aan H2O vastzitten. Dus dan kun je eigenlijk beter dit noteren. HNO3 plus H2O wordt H3O plus en NO3-. Nou, dit deeltje, dat heet ook wel een oxoniumion, wordt vaak gebruikt. Maar je mag ook gewoon H+ gebruiken. Hebben we nou een zwak zuur, dan is dat niet helemaal geïoniseerd, niet helemaal in ionen omgezet, want je hebt een evenwicht. Dat evenwicht ligt meestal behoorlijk sterk links. Dus we noteren het voor de simpelheid gewoon zo als HCOHAQ. Wil je weten of een zuur sterk of zwak is, kun je dat in Binas of Science Data vinden. H3O plus is de grens, daarboven is het sterk, daaronder is het zwak. Nou, een zuur kan met een base reageren, dat heet natuurlijk een zuurbasereactie en dan staat het zuur H+ of meer dan 1 H+ af aan een base. Nou, een H+ deeltje is eigenlijk een proton. H heeft atoomnummer 1, dus 1 proton. En als hij plus is, heeft hij geen elektron. Dus het wordt ook wel eens protonenoverdracht genoemd. Hier een voorbeeld. Calciumcarbonaat kan reageren met H+. Het CO3-2- kan 2 H+ opnemen. En dan krijgen we calcium-2+. Als een apart ion in de oplossing. En H2CO3 kan weer uit elkaar vallen in H2O en CO2. Dit is een heel veel voorkomende zuurbasereactie. Bijvoorbeeld het aantasten van koralen in de zee door zuur is deze reactie. Je moet zuurbasereacties ook kunnen herkennen. Dus als er een gegeven is, kunnen uitleggen waarom het wel of geen zuurbasereactie is. Kijken we naar deze reactie, dan zien we dat H2O een H+ afstaat aan O2-. En die O2- zit in CaO. Die O2- en die H+ worden samen OH-. En wat van water overblijft is ook OH-. Dus het is een zuurbasereactie omdat H2O als zuur reageert, H+ afstaat en O2- als baas reageert, H+ opneemt. Dat er de baas OH- ontstaat is niet een argument om het een zuurbasereactie te noemen. Je kijkt voor de pijl, gaat er een H+ van de een naar het ander van het zuur naar de baas. Je moet ook kunnen rekenen aan zuren en bazen. Dit zijn de formules. Let even op of je een zure of een bazenoplossing hebt. Bij zuren rekenen we aan H+, met de formule pH is de minlog van H+. Dat is de concentratie mol per liter. Andersom, H+ is 10 tot de macht min pH. pH-waarden, daar tellen alleen maar de cijfers na de komma als significant cijfer. Bij basisoplossing rekenen we aan OH-. Dan krijgen we de POH, de minlog van OH-. OH- is 10 tot de macht min POH. En één extra stapje altijd bij de basis. Bij een temperatuur van 298 Kelvin is pH en POH samen 14. Dus dit heb je altijd nog even extra nodig bij de basis. En ook bij een POH-waarde zijn alleen de cijfers na de komma significante cijfers. Als je moet rekenen aan een zwak zuur, dan is dat vaak wat ingewikkelder. Bijvoorbeeld deze vraag. Bereken de verhouding tussen ethaanzuur en ethanoaat. Dit is een zwak zuur en dit is de geconjugeerde base, de bijbehorende base die ontstaat, bij een pH van 4. Dat is dit evenwicht. Dus ethaanzuur en water reageren met elkaar een evenwicht omdat het een zwak zuur is, tot CO3-COO- en H3O+. Nou, dan kunnen we gaan uitrekenen wat de concentratie H3O+ is. Je mag hem ook H+ noemen. 10 tot de macht min pH. Nou, dat wordt 1,0 maal 10 min 4. Dit is de evenwichtsvoorwaarde van dit evenwicht. Waarbij rechts van de pijl CH3CO- en H3O+ bovenkomen en CH3COH onder. H2O is een zuivere vloeistof, die staat er niet bij.
Nou, de evenwichtsconstante van dit evenwicht, dat heet de zuurconstante, de KZ. En die kun je vinden in BINAS 49 en Science Data 91C. Dat is 1,7 × 10⁻⁵. Om antwoord te geven op de vraag, ga ik een klein beetje wiskunde toepassen. Ik ga deze vergelijking aan beide kanten door H3O plus delen. Dan hou ik links over Ca3CO min gedeelde Ca3COH. En rechts 1,7 × 10⁻⁵ gedeelde H3O plus. Die heb ik meteen ingevuld, die 1,0 × 10⁻⁴. Daar komt dan 0,17 uit. Dus ik heb van deze 0,17 en van die 1. Als ze nou vragen, zoals hier, wat is dan Ca3COH staat tot Ca3CO min? Nou, dit was de onderste, dat is 1. En de bovenste is 0,17, dus 1 op 0,17. De vraag wordt ook wel eens anders gesteld. Dezelfde vraag, maar dan is de vraag hoeveel procent van het totaal is Ca3COO min? Of hoeveel procent is omgezet in Ca3COO min, zoiets. Nou, dan gaan we kijken weer naar diezelfde getallen. Ik heb 0,17 van die en 1 van die eronder. Dat is altijd zo, het getal dat je uit kunt in de verhouding betekent bovenste is dat getal, 0,17 hier, de onderste is 1. Het totaal is dan 0,17 plus 1, dus 1,17. Dan ga ik 0,17 delen door 1,17 keer 100% en dat is 15%. Nou, er bestaan ook zwakke bazen, bijvoorbeeld CO3-2-, het carbonaation. En dat kan als je dat in water oplost, samen met een positief ion natuurlijk, een H+ opnemen van water en HCO3- worden. Het is een zwakke base, dus hij neemt in water maximaal 1 H+ op. Als je nou een overmaat van een sterk zuur bij doet, dan kan hij wel 2 H+ opnemen. De evenwichtsvoorwaarde van dit evenwicht staat hier en de evenwichtsconstante noemen we KB. En die staat ook in BINAS of Science Data. Daar kun je ook vinden of een basis zwak is, want dan staat hij namelijk boven OH-. Bij basen altijd nog even dit regeltje toepassen. Dat geldt die 40,0 bij 298 Kelvin. Als de temperatuur anders is, is een ander getal, maar dat staat er in de vraag dan wel bij. Met zuren en basen kun je ook een buffer maken. Dat is een mengsel waarvan de pH bijna niet verandert als je wat zuur of basis toevoegt of verdunt. Bijvoorbeeld zit in je bloed een buffer die de pH dan mooi constant houdt. In zo'n buffer heb je een zuur-basenkoppel, dat wil zeggen een zwak zuur en zijn gecorrigeerde basen. In een verhouding van ongeveer tussen 1 op 10 en 10 op 1 maximaal. Je zou bijvoorbeeld een buffer kunnen maken door methaanzuur te nemen en daar natronoog bij te doen, waarbij een deel van dat methaanzuur omgezet wordt in methanoaat. Je moet er wel voor zorgen dat je dan een overmaat methaanzuur hebt, want anders reageert alles op en je wilt voor je buffer het methaanzuur hebben en het methanoaat hebben. Met zuur en basis kun je ook een titratie doen. Dat is een kwantitatieve analyse techniek. Je meet precies een hoeveelheid. Stel je hebt een hoeveelheid zuur en je weet niet precies hoeveel dat is, dan kun je dat laten reageren met een basis, met een bekende concentratie en meet hoeveel basis je nodig hebt. Om te kunnen zien of dat gelukt is, of je evenveel zuur als basis hebt toegevoegd, kun je een zuurbasisindicator gebruiken, bijvoorbeeld Brontimol blauw. Nou, in de versie van het filmpje met die examenvragen zat nog een uitgewerkt voorbeeld hiervan. Hier zie je twee voorbeelden van een energiediagram, waarin hier een verticale as met de energie en er is geen horizontale as. Nou, dan staat het energieniveau van de beginstoffen en de reactieproducten. En ligt dat niveau van de reactieproducten boven de beginstoffen, dan is de reactie endotherm. Dit is elektrolyse van water, dat is endotherm. De hoogste toestand is de geactiveerde toestand of overgangstoestand. En om daar te komen heb je, blauw pijltje hier, activeringsenergie nodig. Nou, hoe groter die activeringsenergie, hoe langzamer een reactie. Het rechterplaatje hier is zonder katalysator en het linkerplaatje met katalysator. En daarin kun je zien dat de katalysator het niveau van de geactiveerde toestand naar beneden brengt, waardoor de activeringsenergie kleiner wordt en de reactie sneller gaat. Het verschil tussen de beginstof en de reactieproducten, het rode pijltje, dat is de reactiewarmte. Aan energie kun je ook rekenen met de vormingswarmte, dat is hoeveel joule er nodig is om 1 mol van een stof te maken uit elementen. Hebben we een element, een niet ontleedbare stof, N2, Cl2 bijvoorbeeld, dan is de vormingswarmte 0. In die tabellen, hier staan ze, staat er klein boven 10 tot de 5e joule per mol, dus vergeet die 10 tot de 5e niet. Bij water hebben we vloeibaar en waterdamp, dat zijn twee verschillende getalletjes, twee verschillende vormingswarmtes. De tabel geldt bij 298 Kelvin, dus normaal gaan we uit van vloeibaar water, maar staat H2OG of waterdamp in de vraag, dan neem je dat getal.
Met die vormingswarmte kun je de reactiewarmte berekenen. En als er een positief getal uitkomt, is die endotherme reactie. En bij een negatief getal exotherm. Als laatste nog even de verbrandingswarmte. Dat is iets anders. Dat is hoeveel joule er vrijkomt bij de volledige verbranding van een mol van een stof. Dus je kunt het zeggen, dat is de reactiewarmte van de volledige verbranding. Dan is de industriële chemie aan de beurt, de chemie in het groot. Een paar begripjes eerst. Nou, de bulkchemie, dat gaat om het maken van hele grote hoeveelheden stoffen, zoals zwavelzuur, waar echt tonnen van nodig zijn. En de fijnchemie gaat over het maken van kleinere hoeveelheden stoffen, bijvoorbeeld specifieke medicijnen. Nou, die fijnchemie, dat gaat vaak met een batchproces. Dat betekent dat alles in een reactor, in een vat, je laat het reageren, je haalt alles eruit, je maakt het weer schoon en je gaat de volgende reactie doen. Die bulkchemie, dat gaat vaak met een continu proces. Dan heb je de hele tijd beginstoffen die worden aangevoerd en reactieproducten worden afgevoerd. Dat gaat vaak 24 uur per dag, 7 dagen in de week door. En daar tekenen we ook vaak blokschema's van. Over die blokschema's gaat dit plaatje. En daar zijn een paar dingen waar je op moet letten. Een van de dingen is het verschil tussen een reactor met een R en een scheidingsruimte S. In een reactor vindt natuurlijk een reactie plaats. En de beginstof moet natuurlijk de reactor ingaan en de reactieproducten komen er weer uit. Maar soms komt de stof die erin gaat er ook weer uit. Bijvoorbeeld als een stof in overmaat was. Of als de omzetting niet helemaal volledig was. Als bijvoorbeeld maar een rendement van 80%. En er zouden ook nog bijproducten kunnen ontstaan. Dat was bij deze vraag het geval. Dat staat altijd in de tekst. Hè? Sommige mensen noemen dit ook wel chemische tekstverklaring. Bij een scheidingsruimte gaan dezelfde stoffen erin en er weer uit. Bijvoorbeeld bij deze S2, 1, 2 en 5 gaan erin. Nou, 1 en 5 gaan aan die kant eruit en 2 aan die kant. Verder is recirculatie iets om rekening mee te houden. Dat wil zeggen dat als een stof ergens uitkomt, bijvoorbeeld hier pijltje 1, dat is ethanol. Je hebt hem ergens anders weer nodig. Dat je hem niet aan de ene kant eruit haalt en de andere kant er weer ingaat, maar dat je hem hergebruikt. Nou is wel eens de vraag, moet je die pijl nu helemaal hier aansluiten aan het begin? Of hier? Nou, hier in dit voorbeeld heb je ethanol als stof die wegreageert. Dus moet ook opnieuw worden aangevuld. Stel dat ik hem hier zou aansluiten, dan zou je geen ethanol van buiten nodig hebben. En nou, dat is dus niet zoals die wegreageert, maar wel als het bijvoorbeeld een oplosmiddel zou zijn. Verder is dat ethanol dus een overmaat. Ik noem net al eventjes, dat betekent dat hij erin gaat en hier ook weer eruit komt. Er kunnen ook bijproducten worden gevormd, nevenproducten door nevenreacties. En hier stond in de tekst dat die bijproducten, nummer 4, weer terug naar de reactor en daar weer een van die andere stoffen worden opgezet. Dat zijn allemaal dingen die je gewoon leest in de tekst. Het is vaak een beetje chemisch tekstverklaring. Hier een plaatje uit het eerste tijdvak 2021. Sowieso goed om veel met dit soort vragen te gaan oefenen. Via schijkenaar.vwo.nl bijvoorbeeld. En daarin zien we een spui. Hier wordt stikstof nummer 9 aan toegevoegd. En dat stikstof dat reageert verder niet, dat moet al ergens uit het systeem. Nou, hier wordt het eigenlijk eruit gelaten. Wat dan een beetje flauw was hier, was dat je in het correctiemodel hier niet bij moest zetten een 9, want dan was het fout. En dat heeft ermee te maken dat er hier drie gassen zijn. En nummer 1 en 2 zijn ook gassen. Die komen uit deze scheidingsruimte en die gaan weer terug naar R1. En een deel gaat er gewoon uit. Maar er is geen scheiding tussen nummer 1, 2 en 9. Dus als je hier wel cijfers bij zet, dan moet je daar een 1, 2 en een 9 bij zetten. Dus je wilt dat stikstof kwijt, maar je raakt ook meteen een beetje buta-1,3-diëen en chloor kwijt in dit voorbeeld. Met de warmtewisselaar kun je energie warmte efficiënt gebruiken. Een plaatje met een voorbeeld hier, waarbij we in R2 een exotherme reactie hebben. En dan komt energie vrij. En daarmee wordt water opgewarmd. Dat water gaat hier naartoe en dat kan dan de energie leveren voor deze endotherme reactie, want een R1 is een endotherme reactie. Hier het overzichtje van de scheidingsmethode. Een scheidingsmethode is dus geen reactie, maar een manier om stof van elkaar te scheiden. Nou, hier staan de methoden, de meeste zijn denk ik wel bekend. Extraheren, vergeten mensen nog wel eens, betekent letterlijk uittrekken. Deze is een bekend voorbeeld. Dan begin je met een mengsel van vaste stoffen, wat in deze zakje zit. Een deel lost wel op in het extractiemiddel, bij deze is dat water. En deel niet, dat blijft in het zakje zitten. Destilleren en indampen. Dus beide met oplossingen en beide maak je gebruik van het verschil in kookpunt. Het verschil is dat je bij destilleren, destillaat, degene met het laagste kookpunt, dat noem je een destillaat, dat je die weer opnieuw kunt gebruiken. Bijvoorbeeld als je een oplosmiddel nog een keer wil gebruiken of als het heel giftig is.
En dan wil je dat niet zomaar de lucht in doen. Ga je bijvoorbeeld zeewater indampen om zeezout te krijgen, dan hoef je die waterdamp niet per se te hebben, dan gebruik je dus indampen. Adsorberen betekent letterlijk aanhechten. Hier zie je een plaatje van het ontkleuren van spiritus. Nort is daar een adsorptiemiddel, daar plakt de kleurstof dan aan. En als je dan filtreert, zit in het filtraat. Filtraat is wat hieronder zit, dan heb je kleurloze spiritus. Het residu is dan nort waar de kleurstof aangebonden in zit. Chromatografie gebruik je bij een mengsel van kleurstoffen. En bij chromatografie eindig je met zoiets als dit. Dit heet een chromatogram. Nou, wat doe je dan? Je neemt een papiertje, daar zet je een lijn op, de startlijn. En daar doe je de stoffen die je onderzoekt op. In dit voorbeeld een mengsel van bixine en norbixine. Dat papiertje zet je in een vloeistof en de vloeistof die gaat dan omhoog. Wordt door het papier opgezogen en de stoffen die gaan mee omhoog. Nou, de stof die het hoogste komt, die lost beter op in de loopvloeistof en bindt minder goed aan het papier dan de stof die hier lager blijft. Dus je maakt gebruik van de verschillende oplosbaarheid in de vloeistof en aanhechtingsvermogen aan het papier. Als twee stoffen nou even hoog eindigen, dan kun je zeggen, hé, dat zou wel eens dezelfde stof kunnen zijn. Dan analyseer je eigenlijk een mengsel om te kijken wat erin zit. Naast papierchromatografie hebben we ook gaschromatografie. Logisch, je doet dat met een gas of met een vloeistof die je eerst laat verdampen. Dan moet je hem dus verwarmen. Nou, je leidt het over een kolom en de stof die het beste hecht aan die kolom, die komt als laatste eraf. Hier een voorbeeldje van twee verschillende gaschromatogrammen, waarbij hier een monster is geanalyseerd. We zien hier drie pieken, dat wil zeggen waarschijnlijk drie stoffen zijn. En de tweede keer heb ik aan het monster een bekende hoeveelheid ethanol toegevoegd. Dan zie je dat één piek, deze piek, is die piek, groter is geworden. Nou, de tijd die hier staat, die kun je aflezen, dat is de retentietijd. Dat zegt iets over welke stof je hebt. Dus je kunt op deze manier uitzoeken dat deze piek bij ethanol hoort. Oppervlakte onder de piek is een maat voor de hoeveelheid stof. Dus je kunt bijvoorbeeld kijken hoeveel dit groter is. Het oppervlakte onder deze piek groter is dan die. En dat komt dus overeen met 0,10 ml ethanol. En daar kun je aan rekenen. Vaak wordt gebruik gemaakt van een interne standaard, een hulpstofje dat aan alle monsters wordt toegevoegd. En het oppervlakte onder die piek van die hulpstof vergelijk je dan met het oppervlakte van de piek van de stof die je wilt onderzoeken. Hier een vraag daarover uit het herexamen van 2021. Hier zien we de interne standaard. We hebben Durian 1 en Durian 2 die we willen onderzoeken. En het gaat om E en B. Dat is een stof die een sterke geur veroorzaakt. De vraag is welke van deze twee, Durian 1 of 2, zorg nu voor de sterkste geur. Nou, dan ga je gewoon het getalletje van E en B, deze, delen door het getal van de interne standaards bij Durian 1 en bij Durian 2. En die vergelijk je dan. En daar kun je de conclusie uit trekken dat Durian 2 de sterkste geur heeft. Een andere analysetechniek is massaspectrometrie. En daar kun je stoffen mee analyseren, zowel kwalitatief, welke stof is het, als kwantitatief, hoeveel heb je. Een molecuul wordt dan beschoten met elektronen en wat er dan gebeurt is dat je een molecuul ion krijgt. Dus klinkt een beetje raar, hè? Molecuul is neutraal, ion niet, maar het is eigenlijk het molecuul met een pluslading. Dan komt een extra elektron vrij. Nou, een positief geladen deeltje meet je in een massaspectrometer, maar zo'n molecuul ion kan ook weer in kleine stukjes fragmenten uit elkaar vallen en die meet je dan ook. Hier een voorbeeld van een massaspectrum waarin de MZ-waarde staat. Dat is de M gedeeld door de lading. De lading is als er niks bij staat 1+. Maar aan de hand van die piekjes kun je dan de stof herkennen. En aan de hand van de hoogte van de piekjes, de intensiteit, kun je berekeningen doen hoeveel je van die stof hebt. Nou, meestal hebben we dus gewoon piekjes, hè, met een molecuul met een pluslading. Maar soms zeggen ze bijvoorbeeld er wordt een H aan toegevoegd en we krijgen een M met een H eraan en een pluslading. Of een Cl eraan en een minlading. Nou, dat kan allemaal dus anders zijn, maar dat staat altijd heel duidelijk in de vraag. Voor voorbeelden hiervan kun je ook even klikken op de tijdcodering bij massaspectrometrie. Waar je in ieder geval even rekening mee moet houden is dat de MZ-waarde voor elk deeltje apart wordt gemeten. Dus heeft iets verschillende isotopen, dan krijg je ook meerdere pieken. Bijvoorbeeld brom 79 en brom 81 komen in de natuur ongeveer evenveel voor. Dus als je een stof hebt waar brom in zit, zit er of 79 in of 81. En niet het gemiddelde van 79,9.
Heb ik bijvoorbeeld C2H4BRF, dan is de MZ-waarde van de grootste piek, de grootste massa, 2 keer de massa van C, 4 keer die van H, 1 keer die van F en 1 keer die van brom. En dat kan dus op twee manieren, met brom 79 of brom 81. Ik neem dus hele getallen, dus niet 12,01, maar 12. En hier neem ik de meest voorkomende isotoop. En bij koolstof en waterstof komt één isotoop heel veel meer voor dan de rest. En bij fluor is er maar één isotoop. Als ik nou wil weten wat de structuurformule is van die stof, nou heb ik niks aan die piek van 126 of 128. Maar dan ga ik kijken hoe kan die breken. Nou, stel dat die hier breekt, dan heb ik aan de linkerkant een piekje die hoort bij CH2BR. En die kan een MZ van 93 of 95 hebben. En aan de rechterkant, dit stukje, CH2F, heeft een massa van 33. Als deze stof dat is, dan heb je dus niet een piek van 93, 95 en 33, maar een piek die hoort bij CHFBR, dat is 111 of 113, of deze, die is 15. Dus als je een van deze pieken ziet in het massaspectrum, kun je aan de hand van die piek zeggen, die stof is het. Dan nog even de reagentia waarmee je stoffen kunt aantonen. Water toon je aan met wit kopersulfaat, dat wordt dan blauw. Koolstofdioxide kan kalkwater troebel maken. Zwaveldioxide kan joodwater ontkleuren. Waterstof geeft een mooi blafje met de vlam erbij. Zuurstof kan een gloeiende houtspaner feller laten gloeien. Bromwater kan een CWC-binding omzetten in een enkele binding, additiereactie, en dan ontkleurt het bromwater en jood met zetmeel wordt blauw. Zijn we bij het onderwerp groene chemie aangekomen, betekent eigenlijk zo duurzaam mogelijk iets produceren. Het eerste begrip daarin dat is de atomeconomie. En dat is eigenlijk hoe groot deel van de massa van de beginstoffen in het gewenste reactieproduct terechtkomt. Het is een theoretisch begrip, dus we kijken gewoon naar reactievergelijking en niet naar het rendement of hoe goed het in de praktijk lukt. Nou, deze formule staat in BINAS en Science Data. Het kan natuurlijk niet meer zijn dan 100%. En als het wel 100% is, dan heb je te maken met een reactie met maar één reactieproduct. Nou, het rendement moet je kunnen uitrekenen. Dat betekent eigenlijk hoe goed een reactie lukt. In formuletaal de praktische opbrengst, die moet in de vraag zijn gegeven. Gedeeld door de theoretische opbrengst, die reken je uit met een molsommetje keer 100%. Zorg ervoor dat die twee in dezelfde eenheid zijn gegeven. En dat als je een rendement van meer dan 100% krijgt, dat je dan denkt, waar zit mijn rekenfout? De E-factor staat ook gewoon in BINAS en Science Data. Dat is geen percentage, zoals het rendement en de atoomeconomie, maar het aantal kilogram afval per kilogram gewenste stof. Dus daar hebben we ook de praktische opbrengst bij nodig. Nou, de M van de werkelijke opbrengst, de molecuulmassa van de werkelijke opbrengst, reken je uit door de molecuulmassa van de stof die je wilt maken, keer het rendement te doen als commagetal. Dus bij 65% doe je hem keer 0,65. Fossiele brandstoffen die raken op en veroorzaken CO2 en daarmee het versterken van het broeikaseffect. Dan zijn ze niet allemaal even slecht. Je kunt kijken naar de CH-verhouding. Hoe meer er waterstof er naar verhouding is, hoe minder CO2 er per joule ontstaat. Dus CH4 is gunstiger dan C2H4. Bij een onvolledige verbranding krijg je niet alleen CO2, maar ook koolstofmonoxide en roet. Ander probleem is dat in de motor van een auto bijvoorbeeld stikstof en zuurstof met elkaar kunnen reageren tot NO en NO2, NOx. En dat kan weer zorgen voor smog of voor verzuring. Als er ook nog zwavel in zo'n fossiele brandstof zit, dan krijgen we ook nog zwaveldioxide. Nou, in het examenprogramma staat verder nog dat als je uit aardolie die brandstoffen maakt, dat je dan gefractioneerde destillatie toepast. Dan krijg je uit duizenden stoffen er maar een aantal bij elkaar die koper hebben die in elkaars buurt liggen, zoals bijvoorbeeld kerosine, benzine, etc. Sommige van die stoffen zijn zo groot dat je er niet zoveel mee kan doen. En die zijn eigenlijk te groot om te verbranden, te sterken van de Waalsbindingen. En die kun je kraken, zoals hier. En dan maak je van een grotere stof meerdere kleinere stoffen. Nou, dit zijn ook nog dingen die je moet kunnen doen volgens het examenprogramma. Nou, de kolenvergassen staat gewoon in BINAS 38B3. Verder staat dat in de vraag wel uitgelegd hoe dat werkt. En als je echt heel graag wil weten, kijk je nog even je boeken door. Biobrandstoffen worden gemaakt van planten. Die leggen via fotosynthese CO2 vast. En dan krijgen we glucose dat je kunt laten vergisten. En dan kun je bioethanol maken. Nou, ook biogas, CH4, methaan, gewoon kun je maken via vergisting van biomassa. En biodiesel, ook een biobrandstof, kun je bijvoorbeeld koolzaadolie maken via een omestering.
Nou, een voorbeeld staat hier. Dit is een vet, een triglyceride. En als ik daar methanol mee laat reageren, dan krijg ik glycerol. En drie keer een methylester van een vetzuur. Dat is dit. Dus dit is een vetzuur, een methylester ervan. Nou, dat zijn kleinere stoffen. We hebben kleinere, zwakkere van de Waalsbindingen. En die zijn wat beter brandbaar dan die grote vet. Het idee van de biobrandstoffen is dat de CO2 die planten hebben opgenomen via fotosynthese uiteindelijk weer de lucht in komt als CO2 als je de brandstof verbrandt en dat het evenveel CO2 is. De praktijk is wat lastiger en je concurreert ook nog een keer met voedingsgewassen. Nou, dat is een kleine kringloop. Bij stikstof kun je het ook over een kringloop hebben. Ik noemde net al, dat kan tot NOx reageren met zuurstof uit de lucht als de temperatuur hoog is in de verbrandingsmotor. En dat NOx kan dan weer NO3- min worden, salpeterzuur, dat is NO3- en A+. En dat NO3- kan bijvoorbeeld zorgen voor eutrofiëring, overmesting, dat de algen heel erg gaan groeien en de rest van het leven verstikken. Nou, uitgebreide varianten van de koolstof- en de stikstofkringloop staan in deze tabel. Cradle to cradle, ook een soort kringloopje, dat betekent dat je bij het ontwerpen van een product al rekening houdt met het hergebruik van de materialen van het product als het is afgedankt. Dan kijken we nog even naar de toxiciteit, giftigheid. Daar zijn een aantal maten voor. De eerste is de aanvaardbare dagelijkse inname, de ADI-waarde. Dat gaat in milligram van de stof per kilogram lichaamsgewicht van degene die het opeet. Nou, dan kun je in Binance 95 of Science Data 38.7 getalletjes over vinden en sommetjes mee maken. Dan over de grenswaarde of TCG-waarde. Dat gaat over stoffen die je inademt, dus de concentratie van een stof in de lucht, in milligram per kubieke meter. Dan moet je ook weten wat de letale dosis, dodelijke dosis LD50-waarde is. Dat gaat over acute toxiciteit, dus waardoor het echt meteen giftig is, waardoor proefdieren, ratten meteen doodgaan. Klinkt niet al te vrolijk natuurlijk. Dit is de dosis waarbij 50% van de proefdieren overlijdt. Nou, sommetjes met dit soort dingen. Dit filmpje zal anders extreem lang worden om die ook nog te laten zien. Kun je wel op de website vinden. Gevarensymbolen staan ook gewoon in Binance of Science Data. Als je daar vragen over kijkt, blader er gewoon even heen en dan spreekt het gewoon aardig voor zich. Dan zijn we eindelijk toe aan het laatste onderwerp, redox. Eerst even wat begripjes. Bij een redoxreactie reageert een reductor met een oxidator, waarbij een reductor elektron afstaat en een oxidator neemt ze op. Dus in de halfreactie van een oxidator staat een min links van de pijl en bij een reductor staan ze rechts van de pijl. In Binance 48 en Science Data 91F staat een ranglijst. De sterkste oxidator staat bovenaan en de sterkste reductor staat onderaan. Om met een getalletje aan te kunnen geven hoe sterk een oxidator halfreactie is, kun je de standaard elektrodepotentiaal gebruiken. En dat staat dus ook in diezelfde tabellen. Maak je van die twee halfreacties een totale reactie, dan moet je bij elkaar optellen. Daarbij zorg je ervoor dat de reductor evenveel elektronen afstaat als dat de oxidator opneemt. Dat betekent in de totale vergelijking geen elektronen voorkomen. Heb je de totale vergelijking opgesteld, check dan ook even of je iets aan beide kanten van de pijl, bijvoorbeeld H2O of OH- of H+, hebt. Dan moet je dat nog wegstreken. We gaan zo wat voorbeeldjes langs. Wil je meer uitleg, oefeningen en dat soort dingen zien, kijk dan even op deze website. Nou, je moet ook redoxreacties kunnen herkennen. Om de vergelijking die we net hadden op te stellen, had je helemaal niet nodig dat het redox was. Maar ze zouden kunnen vragen, nou leg nou eens uit dat het een redoxreactie is. Nou, bij een redoxreactie veranderen er altijd deeltjes van lading. Een oxidator neemt een elektron op, een reductor staat af, vervolgens ladingverandering. Kijken we nou naar deze vergelijking, dus de vergelijking van de vraag van net. Dan zie je dat IJzer2+ omgezet tot een IJzer3+. Betekent dat IJzer2+ een elektron afstaat, dat het als reductor reageert en dat we kunnen concluderen dat dit een redoxreactie is. Een hele belangrijke toepassing van redox is een batterij, elektrochemische cel, brandstofcel. Het komt een beetje op hetzelfde neer. Wat is dat? Dat is een redoxreactie waarbij de reductor en oxidator elkaar niet rechtstreeks raken, maar de elektronen via een stroomdraadje van reductor naar oxidator gaan. Voordeel daarvan is dat je de energie die vrijkomt bij een redoxreactie kunt gebruiken om elektrische energie te maken. De oxidator reageert bij de pluspol en de reductor reageert bij de minpol. Komt er eigenlijk op neer dat bij de reductor elektronen afstaat aan een van de staafjes en daardoor wordt de staaf negatief. Dus de redoxreactie is de oorzaak, de min worden
van de minpool waar de reductor reageert is het gevolg. Je hebt een gesloten stroomkring nodig. Nou, dat kan met een membraan of met een zoutbrug, zoals in dit plaatje. En dan hebben we twee halfcellen. Hier zijn twee bekerglazen. Het kunnen ook twee helften zijn van een bak met een membraan ertussen. Aan de ene kant reageert de oxidator, aan de andere kant de reductor. Die staafjes die heten elektroden, die moeten stroom kunnen geleiden. Die zijn van metalen gemaakt of van koolstof. Koolstof en platina zijn materialen die niet mee reageren. Dat noemen we niet aantastbare elektroden, maar als je bijvoorbeeld koper gebruikt, dan kan ook de elektrode als reductor reageren. Verder moeten de oplossingen die we gebruiken, in een zoutbrug of hier en daar, moeten ook stroomgeleide elektrolyten zijn. En dat zijn oplossingen van zouten of van zuren. Kijk je naar batterijen, dan is het natuurlijk ook belangrijk dat het niet te zwaar is. Dan kijken we eigenlijk naar de hoeveelheid energie per gram batterij. En dan is het handig om lichte materialen zoals lithium te gebruiken. Nou, wat heeft de Nobelprijs in 2019 opgeleverd? Daar heb ik ook een apart filmpje over gemaakt. Ten slotte nog even de brandstofcel. Dat is ook een elektrochemische cel. Dan is zuurstof de oxidator. Brandstof is de reductor. En op die manier ben je eigenlijk een verbranding aan het doen. En niet rechtstreeks in de fik te steken, maar de elektronen door een draadje te laten lopen. En dat is wat efficiënter. Hier een voorbeeld, een brandstofcel met waterstof als brandstof. Het is dus een elektrochemische cel waarbij zuurstof als oxidator reageert. Je ziet hier een bak. Die bak is met een membraan in twee helften verdeeld. Daarin zit zwavelzuuroplossing. De ene kant komt waterstof erin en de andere kant lucht wat zuurstof bevat. Twee elektroden die aangesloten zijn op bijvoorbeeld een motor. Het nut van dat zwavelzuur is ervoor zorgen dat we een gesloten stroomkring krijgen. We noemen zwavelzuur ook wel een elektrolyt. In een oplossing van zwavelzuur zitten ionen. H+-ionen, H3+-ionen en SO4-2-ionen die vrij kunnen bewegen. Bij de pluspol reageert de sterkste oxidator. Dat is deze, O2 met 4H+, uit dat zwavelzuur en 4Mn wordt water. Aan de minpol de sterkste reductor, dat is onze brandstof waterstof. Die wordt omgezet in H+ en 2 elektronen. Ga even kijken hoe de elektronen bewegen. De elektronen ontstaan aan deze kant op dit staafje en de elektronen kunnen niet in de oplossing, alleen in het staafje. De elektronen gaan van min naar plus, van reductor naar oxidator. Ja, want ze zijn hier ook nodig. Elektronen bewegen hier spontaan. Nou, ze zijn min geladen, dus ze gaan ook spontaan naar de pluspol toe. Zo kun je het ook onthouden. Door membraan beweegt ook een geladen deeltje en dat is H+. Aan de linkerkant ontstaat namelijk H+, via deze halfreactie. Dus we krijgen hier een overschot aan H+'en. Aan de andere kant juist een tekort aan H+, omdat het H+ wegreageert. Dus het H+, wat hier te veel is, daar te weinig is, gaat op deze manier door het membraan. Kijk nog even naar de totale reactie. Hier nog even beide halfreacties, waarbij ik de bovenste keer 2 heb gedaan, zodat hier 4Mn staat en daar ook 4Mn. Tel ik ze bij elkaar op. Dan valt die 4Mn natuurlijk weg, maar ook de 4H+. En dan zie ik hier gewoon de verbranding van waterstof staan. Nou, dat is de clue van de brandstofcel. Het is gewoon de verbranding van waterstof, maar dan op een andere, efficiëntere manier. Soms vragen ze ook nog wel eens, wat komt er nou uit de uitlaat? Nou, er ontstaat natuurlijk water, maar een deel van de lucht reageert natuurlijk niet sowieso al het stikstof. Dus er komt ook stikstof uit. Dan elektrolyse. Dat is een gedwongen reductiereactie. De reactie vindt alleen maar plaats als er een spanningsbron aanwezig is en een gesloten stroomkring. Er wordt dan elektrische energie omgezet in chemische energie. Het omgekeerde van de elektrochemische cel. Bij de pluspol reageert de sterkste reductor en bij de minpol de sterkste oxidator. Dus de minpol die wil eigenlijk zijn elektronen kwijt, die stoot elkaar af en de sterkste oxidator neemt ze op. Het opladen van de batterij is dus een voorbeeld van elektrolyse. Je kunt ook rekenen aan stroom en met coulomb en molen elektronen. En daar hebben we de constante van Faraday voor nodig. Dit getalletje staat ook wel in Binance of Science Data. En dan moet je even weten dat 1 ampère 1 coulomb per seconde is. Nou, dit soort vragen wordt meestal wel ingeleid en dat deze gegevens erbij staan. En dan komt zo ook nog een voorbeeldje van. Hier nog even op een rijtje het verschil tussen de elektrochemische cel en elektrolyse. Bij elektrochemische cel, dus twee halfcellen, bij elektrolyse heb je maar 1 ruimte. Daar heb je wel een spanningsbron nodig en bij elektrochemische cel weer niet. Bij de elektrochemische cel was de plus de oxidator en bij de elektrolyse was de plus de reductor. Elektrochemische cel leeft energie, exotherm, elektrolyse, endotherm.
Dat betekent dus dat dit het stroomleven van de batterij is en elektrolyse het opladen van de batterij. En in alle gevallen gaan elektronen van een reductor naar een oxidator. Nou, dan zijn we eindelijk er doorheen. Fantastisch als je dit helemaal hebt afgekeken. Heb je nog vragen? Reageer op een filmpje. Stel hem via Instagram of via de website. Daar kun je ook nog allerlei extra uitleg en nog meer oefeningen vinden. In ieder geval, heel erg veel succes met je toets of het examen.